Ik ben Michael Roskam, filmregisseur en eigenlijk hier ook in de hoedanigheid nog steeds als voorzitter van de Unie van de Regisseurs. En wij dachten na al die jaren en ook een beetje naar aanleiding van Felix in een nieuwe film, dat we misschien eens voor onze leden nog eens samenkwamen en een beetje zo losjes met elkaar aan de babbel zouden geraken en met jullie te delen hoe dat het ging, hoe dat het gaat, hoe dat het zal gaan, wat dat we ooit nog eens willen doen, wat we zeker nooit meer gaan doen. En vooral een beetje naar aanleiding, wat is de rode draad hier, is een beetje onze, naar onze nationale carrière, om het zo te zeggen. Of tijdens, of gelijklopend. En wat heeft ons naar daar gebracht, naar de andere kant van de oceaan. Of tenminste, eerst ook de Noordzee en dan de oceaan. En dan dachten we, ja, waarom niet misschien eens open trekken naar de mensen binnen de sector. Niet alleen onze regisseursleden. Misschien moeten we ook scenaristen, zoveel mogelijk mensen. En dan dachten we, waarom niet dan maar in één keer voor het publiek ook. En voilà, ik ben blij met de opkomst. Groot genoeg en toch klein genoeg om dat we toch een beetje de intimiteit kunnen bewaren over... En want dat is ook een beetje de bedoeling dat we niet een beetje dat standaard gegeven, want we worden allemaal geïnterviewd soms en dan zitten we met onze standaard antwoorden. Dus we willen hier een beetje meer ruimte geven en ook straks vragen te beantwoorden vanuit het publiek. Dus voilà, we hebben ook een bokaal, want we hebben, ja, daar zitten vragen in. Alright. Ja, we gaan die nog voorlopig dicht, tenzij... we hebben geen moderator, we dachten we gaan dat gewoon even zo doen. Een beetje zien hoe dat loopt. Dat lijkt me wel plezant. Een beetje het salonnetje. Voilà. En een klapje doen. Drank hebben we verstandelijkerwijs alcohol dan achterwege gelaten. Want anders gaan we binnen 2 uur van alles dingen zeggen dat we waar we misschien ook spijt van krijgen. Nee. Hoe lang duurt het eigenlijk? Is dat een soort klok? Nee, ik bleef hier nog een half uur doorzeiken. Ik sta hier gewoon. Ik denk dat we... Ah ja, nu is mijn batterij plat van mijn horloge. Shit, jong. Hoe is dat nu? Er stond nog thans op, 10-year warranty battery. Die vorig jaar gekocht. Casio shit. Ja, whatever. Dat betekent... Ja, eerst even voorstellen. Misschien, jongens, stel u zelf even voor. Als het kort, voor degenen die het niet weten. Maar het staat hier wel in het groot. Maar... Ja, ik ben een dier rechts. Ja, dat is Tim Wielands, dat klopt. Ja. Ik zit onder mijn eigen. Ja, voilà. Jacob, hallo. Hey, ik ben Felix. Felix. Ja, en ik zit... Het kon een betere foto zijn. Maar goed. Eens kijken. Dat is een goeie, jong. En een goede foto. Ja, daar had ik nog langer haar. Blijkbaar. Dat is mijn oude. Ja, ik denk waar we het eigenlijk misschien... met ons een beetje bewust zijn over even een paar projecten waar we mee te maken hebben, een beetje schetsen in het kort. Een soort van tijdslijn misschien. Ik zal misschien met mijn eigen beginnen. Een tijdje terug, een langspeelfilm gemaakt, Runskop. En ik denk dat dat ook iets gaat zijn wat je met in de andere verhalen gaat terughoren. Is dat er altijd ergens zo'n soort kantelpunt is in je carrière, waarin dat er... die ene film of dat ene ding gemaakt wordt en dan plots loop je in de kijker van een bepaalde groep mensen, van een bepaalde sector, een bepaald land en de dingen veranderen. Tim, kan jij een kort overzichtje geven van hoe is het, wat was dat kantelpunt? Dat moment van we zijn hier bezig, we kennen elkaar ook al heel lang, dat begon met onze kortfilms en een kleine wereld en dan op een bepaald moment... Bij mij was dat heel lang een film proberen te schrijven. Felix weet dat goed genoeg. En dan zo uit miserie tv beginnen doen. Jacob heeft mij er toen voor gebeld. Ja, Corus 37, ja, was dat, volop aan de gang. En vooral altijd die film willen doen. En dat werkte maar niet. En dan, voordat ik het wist, heb ik mij zo naar boven gefaald. Omdat ik eigenlijk allemaal niet wou. En dan, voilà, voordat je het weet, zit het er dan. En doe hetgeen wat ik nu aan het doen ben. En nu ben ik met een film aan het draaien. Dus hoogstwaarschijnlijk daarna terug naar start en helemaal terug opnieuw beginnen. Maar kun je zeggen wat dat allemaal was? Hoe dat tegen het ander heeft geleid? Dat was dan dus code 37, Cordon. Cordon, de tunnel. De tunnel, Peaky Blinders. Peaky Blinders, de
Terror, twee seizoenen en dan... Legion en dan van Legion naar de Terror. En hoe is dat door Cordon, omdat Cordon opgepikt was? Nee, ik heb zo dikwijls gevraagd aan executives erna van waarom heb je mij gekozen? En dan is altijd die flauw mop van er was niemand anders available. Maar, maar dan, het is eigenlijk heel simpel, denk ik. Ze zien elementen uit het werk dat je gedaan hebt. En dat willen ze gewoon in hun show. Dus bij Peaky Blinders... Wouden ze het eerste en het tweede seizoen waren ze zo wat de swagger beu, de coolness beu, en wouden ze zo een beetje, ik wil niet klinken als een lul, maar een beetje existentiëler gaan. En dan zagen ze bij dingen dat ik gedaan had met regisseurs, met acteurs en qua cameravoering, dat ze dat gewoon wouden toepassen. En dan Noah Hawley had Peaky Blinders gezien en die zag hoe dat ik de karakters had gedaan en dat vond hem nodig voor Legion. En zo stilletjes aan, het is altijd op basis van hetgeen wat je al gedaan hebt, dat je van het een op het ander gaat. Een beetje gelijk dat wij een interieurdesigner kiezen op basis van hetgeen wat de vorige keer heeft gedaan, of dat ze dat echt toepasbaar vinden. Dus zo is het in een notendop. En heel concreet, was dat, hebben ze de producers of de executive producers van Peaky Blinders hebben u persoonlijk gebeld? Of was dat via een agent? Had je al representatie toen op dat moment? Of hoe zat dat juist? Dan krijg je een telefoon van een agent. Maar ik denk dat Sun de tunnel hebben gezien, daarin elementen hebben herkend en dan via een agent gevraagd hebben of ik het wou lezen. En hoe was die agent bij u terechtgekomen? Want die had het eigenlijk ook al... Via Cordon, ja. Die had Cordon gezien? Ja. En dat was een Britse agent? Ja. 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 Dat is Joe Phillips van Curtis Brown. En voilà. Dus ik heb het geluk gehad dat ik nooit echt competities heb moeten doen. Of zo. Dat eigenlijk altijd ja, dat ze gewoon elementen zagen van mijn werk dat toepasbaar waren op hetgeen wat ze zelf wouden doen. Maar ik meen me te herinneren dat je ooit eens vertelde voor Peaky Blinders dat je wel had dan een mega pitch moeten doen. Het is niet dat ze dat gegeven hebben, toch? Je hebt dat toch moeten... Ja, nee. Ja, je moet babbelen natuurlijk. Ze willen altijd zien van kunnen we met die kerel werken? Kunnen we met die kerel een jaar in dezelfde ruimte zitten? Lukt dat? De room temperature. Ja. Ja. Maar dat was wel uiteindelijk wat dat wel ook iets is, en ik denk dat dat met Jacob ook zo was, dat er zijn altijd wel ergens die agents die toch wel hun werk doen en die zo een radar hebben van die. En had je het gevoel dat je een agent bijvoorbeeld, en dan wil ik ze iets even, of ja, even horen ook van bij Jacob, waren die toen al serieus aan het werk voor u? Had je zoiets van, ja, we zien wel, zat je daarachter, werd je daar nieuwsgierig achter, of dacht je eerst van, ik zal het wel horen als ze iets hebben voor mij? Ja, nummer twee. Ja. Nee, maar inderdaad, die agents, dat is altijd zo de vraag, ja, hoe geraakte aan een agent? Nu, ja. Even om dat sneeuwbaleffect een beetje uit te leggen, dan vanuit een persoonlijk standpunt. Ik was Code 37 aan het draaien, onder andere samen met Tim. En na een filmuitstapje begonnen wij aan het derde seizoen. En wat ik niet wist, is dat er in de UK een productiehuis bezig was met een mogelijke remake van Code 37. Dus halverwege de shoot van seizoen 3 krijg ik een Facebook-berichtje. Een gast uit Engeland, Julia Stevens, die mij zegt van zeggen, I'm a UK producer. We love your series. Are you interested in reading a script for the BBC? Ik dacht van, wow, dat is een grap. Want blijkbaar, ik had geen representatie, geen agent, dus zij konden mij niet bellen, niet vinden, buiten op Facebook. Dus ik dacht van, oké, ik zal eens bellen. Nu, dat project bleek de fault te zijn. En de reden waarom dat zij mij hadden gecontacteerd, omdat ze natuurlijk het werk kenden, maar omdat er over die gelijkenissen een paar parallele elementen waren. Een enigmatisch vrouwelijk hoofdpersonage, een duister kantje, er is geen goed en slecht, er is enkel een grijze tussenzone. Dat is zoiets van, weet je, misschien zijn al die Scandinaviërs bezet, laten we die in België bellen. Nu, ik vond dat fantastisch, er zijn een paar telefonische conference calls voor gebeurd, mede scenarist toen, Alan Cubitt, over toon, stijl, enkel Gillian Anderson lag vast op dat moment. En dan ben ik naar Londen gegaan. En natuurlijk, eens dat je naar Londen gaat, ja, moeten die contracten gebeuren en heb je ook een agent nodig om dat gewoon wettelijk te maken. Ja, voilà, ja. En dan is het bij mij heel vlot gegaan. Ik heb dat gewoon aan Dirk Impens gevraagd, van kende niemand. En hij zei, Joe Phillips,
Die heeft mij gezien en wij hebben getekend. En zo is dat eigenlijk allemaal begonnen. En uit de Fall is dan London Spy voortgekomen. En uit London Spy, allemaal donkere thema's, mensen met geheimen, dark spots, is aan de Alienist ook gekomen. Dus er is een beetje een constante, maar een beetje een klein sneeuwbaleffect dat in werking is getreden daardoor. Ja, ja. Fijn om te horen. Allee, toch, je ziet twee verschillende verhalen eigenlijk. Hè. Eentje agent, de andere Facebook, maar toch, dat sneeuwbaleffect, dat speelt wel. Hè. Felix, bij u was dat ook wel een beetje... Bij ons was dat ook, heb ik de neem. Well, zeker Broken Circle en de Oscar-nominatie en daarna naartoe gaan en eigenlijk veel mensen ontmoeten. Het heeft rechtstreeks op Beautiful Boy geleid. Maar voor mij persoonlijk is dat eigenlijk een langer traject, vind ik. En door geen agent, maar een manager. Ik weet nog altijd niet 100% wat het verschil is tussen managers en agents. Kun jij dat uitleggen? Ik probeer dat en ik heb misschien... Maar dat is ingewikkeld, hè? Maar heb de twee. Ik denk dat de agents... Ik heb de twee, dat kost u veel geld. Ja, ik weet het. Ja. Ja. In ieder geval, het is begonnen met een manager. Ja. Een vrouw die heet Erin Brown. En die stond aan de uitgang van de eerste vertoning van De Glazen Hitter Dingen in Cannes. Dus dat is 9 jaar geleden. En die wou met mij een keer praten. En ik heb die al ontmoet. En dan, ja, zoals dat gaat. De vraag van, interesseert u niet om ooit een film in de States te maken? En dat stond zodanig van ver weg van mij dat ik daar ook wel heel veel schrik van had. Maar ik wou het ook wel, ik wou het wel een kans geven of zo. Maar het klikte vooal met haar, denk ik. Want ik heb daarna nog aanvragen gehad van agenten. Wilden mij ontmoeten? Moeten we niet representeren? En heel vaak was dat heel slik en voel ik mij helemaal niet op mijn gemak. Maar bij haar klikte dat wel en zij is nog altijd mijn manager. En ja, dat is heel op het gemak gegaan eigenlijk. We hebben, helaas, het was eigenlijk ook ingestuurd voor de Oscars. Maar dat was eigenlijk dat was echt wel een kale reis. Allee, we hebben daar wel wat mensen ontmoet en de film hier en daar getoond. Maar die sloeg helemaal niet aan. Maar dat was wel ook het eerste moment dat zij mij in contact stelde met Amerikaanse producenten, met dingen die daar die out there waren. Maar dat was dan wel, als ik erop terugkijk, nog wel echt een best een laag niveau. Ik raakte niet binnen. Topproducenten of kreeg geen aanbiedingen voor echt heel fijne projecten. Maar misschien ook, denk dat ik daar gewoon tijd voor nodig had. Ik ben dan wel met één Amerikaanse producent beginnen werken aan iets. Aan een boek van Paul Auster dat ik schoon vond. Dat heette Brooklyn Follies en ik zag daar wel een film in. En ik dat beginnen schrijven, maar heel op het gemak gedaan, ook op mijn eigen ritme. Dus dat was ook mijn eerste kennismaking met schrijven in het Engels. Dan is de Broken Circle gebeurd. Dus het was nooit de bedoeling toen al om meteen daarvoor te gaan. Gewoon van, we gaan de volgende film in België doen. En ondertussen dingen proberen. Dingen lezen, dat leren kennen, die de wereld leren kennen. Dan Broken Circle gemaakt. Ja, en dan... het internationaal traject van die film is heel laat op gang gekomen. Maar de keer dat dat vertrokken was, was dat echt was dat wel fantastisch. En ook door dat Brunskop dan die nominatie had binnengehaald en zo, geloofde ik daar plots weer meer in. Ik moet zeggen, na de glaasheid had ik daar echt zo'n beetje een raar beeld van, of geloofde ik dat niet meer. Dacht ik van, dat is voor andere mensen weggelegd, dat zeker niet voor films van België. Maar dan zien dat weer kon en opnieuw naar daar gaan heel veel mensen ontmoeten en nu al veel meer voelen dat mensen echt met mij wouden werken. En het gekke was, ondertussen had ik België al die klaar lag. Ik had dat andere project ondertussen tot een scenario uitgewerkt. Dus ik had eigenlijk twee projecten. Dus de meeste meetings die ik dan deed, had ik zoiets van, kom hier wel, maar ik heb eigenlijk geen tijd. En dan wilden ze nog meer. Ja, dat had ik daar. Hè. Vooral nee zeggen. En dat heeft eigenlijk me echt ook geholpen, denk ik, omdat ik veel minder nerveus was voor al die meetings. Ik ben er echt een hele slechte in en ik kan me eigenlijk heel slecht verkopen. Ik heb het ook last mee als er te veel op mij afkomt. Maar goed, op een moment wel bij Plan B gaan zitten. Productiehuis van Brad Pitt. En dat verhaal dat ze mij pitchten. Dus het idee van een film te maken gebaseerd op twee boeken, twee memoires. Vader en zoon die elk over de verslaving van de zoon vertellen. En daar was ik wel echt door geïntrigeerd. Ik heb me daar dan ingewerkt in dat project. Het is waar wat jullie zeggen. Het is wel, ze komen wel altijd naar u op basis van iets dat je gedaan hebt. En dingen dat er linken mee zijn die vaak heel rechtstreeks zijn.
inderdaad. Nu, ik vond dat genoeg verschilden ook van de Broken Circle. Daarom wou ik het wel doen. Omdat er zijn ook veel andere dingen op mij afgekomen. Altijd met zieke kindjes en muziek. En dat me niet per se interesseerde. Maar dat wel. Ik had me daar dan in ingewerkt. En uiteindelijk, ja, ik was zodanig overweldigd dat ik nog tegen plan B gezegd heb van ik ga het toch niet doen. Maar ze hebben mij dan uiteindelijk toch overtuigd van te doen, van de kans te geven. Maar opnieuw, ik denk dat, dat, eigenlijk, dat die basis supergoed was. Dat dat was van, wij willen u. Wij gaan vechten voor u. Dat, ja. dat heeft mij daarna een sterkere positie gegeven, soms. En die agent, van die, wanneer is die aan boord gekomen in uw team, als ik het zo mag zeggen? Dus de manager is in 2009. En dan eigenlijk als Broken Circle naar de States ging, dan ben ik ook naar, heb ik een agent genomen. Ik had veel aanbiedingen. Via uw manager heeft dan je dat waarschijnlijk een aantal relaties met wie dat goed overeenkomt. Ja, veel op mij. Ja, klopt. En die dat mooi kan filteren, want dat is uiteindelijk wel een agent ook wel een beetje. Agents hebben zo een zekere nadruk leggen die meer op laten we zeggen projectmatig het projectmatig sturen van de dingen. Hè. Dat zijn eigenlijk dealers in talent of traders in talent, niet dealers, traders in talent en content. En die proberen, die zitten in een soort, heb ik het gevoel, soms in een soort zo'n verkeerstoren. Van een, en dat managers zo'n beetje met u meevliegen. Terwijl uw agents zitten op de grond en die kijken en die zien zo waar, wie vliegt waar naartoe. En uw manager zit zo afsplitsend, want die heeft meerdere klanten. Hè, die heeft wel zijn klonen bij u mee op het vliegtuig zitten. En dat gevoel heb ik een beetje. Ja, klopt. Zo'n beetje mooi gezegd. Maar ik heb dan inderdaad, dus eigenlijk als we naar alleen gingen om Broken Circle te gaan promoten, een deel van de tactiek om de film dus in de industrie en bij de Academy-leden te krijgen, is via een agent en uw manager die dat naar iedereen beginnen rondsturen, wat dat inderdaad ook gebeurd is. Waardoor dat je eigenlijk op de koffie gaat bij al die mensen en ze leert kennen en projecten aangeboden krijgt. Ja, dat ik me ook soms een beetje aan afvroeg in welke mate dat. Maar dan gaat het nu echt specifiek heel even over die Oscar-nominatietoestand met die promotie. Dat uw bereidheid. Sowieso komen er van allerlei mensen op u af. En dan is het uw bereidheid om in de States te werken, die natuurlijk voor een groot deel dat hen motiveert om voor u te gaan promoten. Niet alleen dan, want ja, voor die film binnen die Oscar-toestand, maar op die manier kunnen zij ook geld aan u verdienen, hè, want daar gaat het voor een groot stuk om. Hè. Want het is ook zo typisch dat agents die mogen onderhandelen. En managers mogen uw contracten niet onderhandelen, maar die mogen bijvoorbeeld wel co-produceren. Dus in dat opzicht kunnen we met de manager terecht om uw projecten bijvoorbeeld te ontwikkelen op eigen initiatief. Hè, want je krijgt natuurlijk allemaal scenario's toegestuurd, hè, bij jullie is dat ook. Maar natuurlijk, stel, je hebt een eigen idee, je wilt met een pilot of een bijbel schrijven. Ja, hebben jullie daar ook? Hebben jullie managers? Dat vinden ze het ergste, hè? Geen eigen ideeën. Doe dat alsjeblieft niet. Lees scripts en doe dat. Dat is goed voor onze cijfers. Maar geen eigen ideeën. Hebben jullie managers? Nee. Ik zelf ook niet, nee. Voilà. Maar ik denk wel, mensen appreciëren ook soms wel eigen ideeën. Alleen is dat een lange termijn plan natuurlijk, waar daar niet direct ongelooflijk veel geld mee verdiend wordt. Maar bijvoorbeeld mensen als CAA graag hebben, is dat zij talent beginnen bundelen, een beetje in-house, regisseur, schrijver, talent, acteurs dan binnenshuis bijeen zetten. En daar denk ik dat bijvoorbeeld managers wel een rol kunnen spelen als je als auteur, cineast of filmmaker, bedenker, om die projecten te ontwikkelen, zit je eigenlijk beter af met een manager, want uw agent heeft altijd een agenda. Dat gaat over, die wil alle acteurs, alles wat daar talent is, moet dan uit, ik zeg maar wat, CAA komen. Jij zit bij, ook CAA. WME. WME. Ik zit bij UTA. Ja, even, ik ken die, weet je dat? Ja, nu zijn we echt zo, nu kennen ze het maar van. Iedereen, kent iedereen een beetje, weet iemand? UTA is United Talent Agency, CAA is Creative Agency of America. Artist Agency. Artist Agency, ja. Creative Artist. Maar het belangrijkste is dat eigenlijk toch uw tentakels in... Omdat dat zo'n grote industrie is, er zijn zoveel mensen, en dat zijn de mensen die eigenlijk iedereen met iedereen verbinden.
Toch? Ja. Allee, dat is eigenlijk waarom dat je... Maar ik denk dat je bij de manager gaat sowieso ook wel met je agent samenwerken dan, omdat je dan zo van die package deals kunt... Allee, dat hebben ze graag dan. Hè. Dat is, en dat is dan goed voor u, want dan moet je geen commissies betalen. Bijvoorbeeld, we kunnen dat gerust delen, de gemiddelde representative vraagt 10% op uw loon. Dus dat betekent, ja, manager en agent. Dus dat is al een... En dan nog je belastingen, dus je moet je inbeelden, dat is al direct een serieuze kost. Natuurlijk, als die package deals zijn goed, want dan moet je geen commissie betalen bij je representatives. Want die verdienen dan veel meer dankzij uw idee. En dan gaan ze je niet meer daarop afpakken eigenlijk. Ja, dat was eigenlijk van de zijweg, waar waren we weer? Uw traject? Ah ja, mijn traject. Ja, hetzelfde als bij u een beetje, denk ik. Hè. Runskop. Ik weet nog, we waren in Berlijn. En dan is er mijn huidige agents eigenlijk. Er zijn met twee. Ik noem ze dan ook de two-headed agents. Die praten zo, ene begint en de andere eindigt de zin. Dat is heel grappig. Maar die hebben mij als eerste gecontacteerd met de vraag ja, of ze mij mochten representeren, of ik geïnteresseerd was in werken in de States. Ik zeg, ja, tuurlijk. Allee, ik zie dat wel zitten. Dan zijn er een aantal anderen gekomen. Ik heb uiteindelijk voor de eerste gekozen. Ik vond dat die bewezen hadden het snelste zijn. Die hebben mij het eerst op de radar gezet. Allee, en die anderen zijn ook veel later al bij die nominatie pas komen aankloppen. Dus ik vond het wel goed dat die al direct vanuit Berlijn mij kwamen aanspreken. Dan zijn we beginnen, uiteraard parallel met die hele Oscar-campagne... beginnen ook al die executives zien van de studio's en producers en die meestal eigenlijk ja, willen een beetje zo de zien, how do you fill up the room? Hè? Kunnen ze met u werken? Hoe staat u daar tegenover? Wat interesseert u? Welke projecten? En natuurlijk, het aanbod in Amerika is gigantisch, dus je krijgt dan ja, zo'n beetje, je wordt dan als regisseur wat getypecast. Daar zo'n beetje uitbreken is niet zo evident, vond ik, want dan kreeg je altijd die I got this thing full of violence. En ik zeg, ja, maar dat kunnen we ook niet... It's all violence, it's really great. I'm like, all right dan. Ja, je leest dat dan. En ja, veel brol toch. Ja, het is niet altijd goed, hè. Oh, man. Want hebben jullie trucken van... Allee, ik weet niet, maar ik heb een truc, zo, ik mijn scenario nu lees. Na 20 pagina's, weet ik het. Ik doe er 30. Wanneer? 30. Jij doet er 30, ja. Ik doe er... Die is 30 ongeveer. Die is 30, hè? Dat is de act break. Ja, de act break, ja. En dan vliegt dat achter de sofa. Ja. Weet je waar je het ongeveer naartoe gaat, of niet naartoe gaat. Maar wat dat wel tof is, wat je zegt in tour, zo, eens dat je dan bij je agent tekent, en bijna is dat de waterbottle tour is. En zij sturen dan over heel LA richting producenten, studios, de waterbottle tour. Ah, dan nee, overal krijg je een waterje. You want a water? Ik vraag nu wel een koffie. Ja, ik dus dat doe ik natuurlijk nu wel doen. Ja. Maar bon. Nee, en dan moeten gigantische emmers, hè, die koffies. Absoluut. Ja. Nee, maar een vraag, dat is misschien ook de drop. Want jij zegt, plan B is gekomen met een concept. Die twee boeken. Er was geen script, denk ik. Hoe was de drop? Hoe was die... Want je leest scripts, je denkt van gereageerd bijvoorbeeld voor televisiereeksen. Ja. Is het verhaal? En die zijn meestal in een redelijk vergevorderde stadium. Dus je kunt toch wel een beetje werken met de scenaristen, maar eigenlijk is dat voor 80% ligt dat daar. Ja. De drop was zo wel. Ja. Ja. Ja, de oorspronkelijke titel van, was ook het kort verhaal van Dennis Lehane, was Animal Rescue. Dus in mijn hoofd heet dat eigenlijk nog altijd zo. Als ik dat aan de drop moet noemen, moet ik mijn eigen zo wat forceren. Maar bon. Dat was eigenlijk naar aanleiding. Ik had al zoveel scenario's gelezen, die waren allemaal echt niet goed. En op een dag sturen ze mij dit door. Ik lees dat en ik zeg van, eindelijk. Dat is het. Te gek, dit wil ik doen. En dan het antwoord was van, ja, sorry. We worden eigenlijk een beetje uw smaak testen, want er zit al een regisseur op. Ja. Hij zegt, ja, maar this is good, man, this is good. Because now we know, you know what you respond to. Hè? Waar je op reageert. En dat was toen, gelukkig was dat dan David Cronenberg. Want daar kon ik dan mee leven. Dat hij zo'n beetje voorrang had op mij. Ja. Toch nog wat ego hier. Hè? dus de film gaat... En dan op een dag bellen ze op. Ik was terug in L.A. toen. En ze van, ja, goed nieuws. Cronenberg is weg, dat project is vrij en ze willen u zien.
ik dan naar Fox Searchlight. Searchlight is een onderdivisie van 20th Century Fox. Het is een beetje zo'n de director's label van een studio. Focus is dat bij Universal, denk ik. En zo hebben de meeste wel grote studios een soort ja, een director's label eigenlijk. Hè. Director's friendly. Waar ook meeste wat het de meeste gesneuveld zijn. Hè? Ja, van die, ook. Van die, wel, de meeste van die substudio's zijn ondertussen bestaan niet meer. Ja, ja, die zijn inderdaad weg. Is Focus weg? Dan nu niet, maar Paramount en allee, ja, die waren er heel veel die dat hadden en waar dat dan niet meer is. Ja, dat zijn zo de twee laatste zelfs misschien dan. Hè. Ik ben daar binnen gegaan, maar wat natuurlijk, dat is wel een beetje een competitie. Daar hadden ze nog twee andere regisseurs klaarstaan. Nu, ik had ook trouwens ook iets wat je misschien een beetje moet begrijpen, hoe dat daar zit in Amerika. Wij werken hier als regisseurs met producenten en wij als duo gaan dan een financieringsronde beginnen. Die beginnen we dan, dan gaan we meestal het FAF begint en zo komt het dan stilletjes aan binnen. Nu in de States en zeker in dat studiosysteem zijn producenten eigenlijk samen met de regisseurs behoren tot het makerskant van de zaak. En de financieringskant komt dan vaak vanuit de distributiesector en dat zijn dan de studios. Die hebben letterlijk een pot geld die ze dan elke dag ergens open doen en zoveel op tafel zetten om projecten te ontwikkelen of gewoon carrymout te financieren. Wat dus voor zorgt dat je, als je dan een film wilt maken, je gaat eerst even bij die producent langs. Maar daarna, als die dat ziet zitten, sturen nu dan van, we hebben die en die en die in de tijd ontmoet. Want ik had eigenlijk mijn pitch, mijn ontmoeting eerst bij Peter Chernin was dat. Die ook onder andere Planet of the Apes en zo, die doen grote dingen en kleinere dingen. En daarmee gaan praten, dat was heel goed gegaan. Maar dat was nog tijdens de Cronenberg, denk ik. Dan hebben mijn agents dat, denk ik, voor mij plezier te doen, gefixt. En die zagen dat wel zitten. Ja, dan leverden die mensen wat kennen en dat ging ook over andere projecten. Dus ik zweefde daar ergens wel rond in het achterhoofd van de verschillende mensen. En dan bijvoorbeeld goede agents zijn degene die radar open houden. Hè. Die heel de tijd de dingen horen, connecties, heel snel. Onze klant. Dus die moeten zo constant de rumors eigenlijk daar een vinger op de polsen. En dan daar gaan praten, vonden ze goed. Het is uiteindelijk toch Neil Burger genomen. Ik ben het vergeten. Neil Burger. Ja, die heeft... hoe heet dat nu weer? Die film met Bradley Cooper, die zo dat pilletje pakt. En dan zo alles heel snel kan nadenken. Limitless. Voilà, daar gaan we. Wat heet de filmquiz? Dat was dus mijn IMDb-pitch. Dus die mocht het doen. En dan een beetje ontgoocheld wel. En ik dacht even... Ik was heel een beetje naïef zo. Ik dacht dat ik de enige was. En het was pas achteraf dat ik dat hoorde, dat er nog rondliepen. Die heeft het dan 6 maanden mogen proberen. En dat is dan niet gelukt. Dat raakte niet gecast enzovoorts. En dan is hem weer vrijgekomen. En toen heb ik een beetje een stoutmoedig een beetje, ook qua... Ze zeiden van, je kunt teruggaan om nog eens te gaan pitchen. En dat heb ik dan geweigerd. Toen heb ik gezegd, sorry, dat doe ik niet. Je weet waar ik voor sta. Dat is al een tweede keer dat je me dat laat weten. Ofwel laat je mij binnenwandelen als de regisseur, ofwel, that's it. En mijn agent steunde dat. Die voelde ook van, je moet niet blijven kruipen. En ik kreeg 2 uur later telefoon dat ik Animal Rescue mocht regisseren. Dat was op een vrijdag. Ik zie me nog zitten op mijn bankje. Daar ergens in L.A. En aan maandag is het begonnen. Dat was te gek. Dat was, en ondertussen ook nog blijven. Maar dat moest toch super snel gaan? Dus, dan is dat heel snel gegaan, ja. Want 2 maanden daarna waren we aan het draaien eigenlijk. Praktisch, hè. Dat was oktober, zeiden ze ja. En in maart waren we aan het draaien. Ja. En dat scenario stond wel zo goed als op punt, ja. Ik heb daar een beetje mogen aan sleutelen. En dat was ook een onderdeel van mijn pitch, waarin ik een aantal opmerkingen had. Bijvoorbeeld Bob, het personage van Tom Hardy, voor hun, was eigenlijk veel ouder. En ik wou die jonger maken, voor bepaalde redenen. Waar ik nu niet over ga uitweiden. Nee, maar dat is inderdaad wel straf. Is dat er iets wordt goedgekeurd, of als je op een project wordt gezet, of aanvaard voor een project als regisseur, vooral ook voor televisie, maar blijkbaar ook voor film, dat start onmiddellijk. Het is niet, we hebben nog een jaar om eens goed na te denken. Allee, dan zijn ze gewoon in de trein vertrekt. Want dat geld is er eigenlijk. Hè. Op het moment dat die achter een project zitten, hebben die ergens dat budget gereserveerd. En dan is dat kwestie van, op het moment dat ze vinden, oké, dit zit goed, casting is dan heel belangrijk, want je moet eigenlijk dan binnen de... Want heb jij...
ik herinner me met veel van die projecten als dat... Je gaat naar je lievelingsacteur en je hebt er zo 1, 2, 3, zo'n soort top 3. En als die drie, alle drie nee zeggen, voor welke reden dan ook, availability, of het is nog niet daar, of whatever, dan dat project riskeert onmiddellijk dan op zijn gat te vallen. Want na de derde gaat dat rond. En al die andere acteurs hebben zoiets van, we weten niet waarom die drie nee hebben gezegd, maar wij gaan ook nee zeggen. Just in case. Hè? En dan moet dat project even terug landen, regisseur eraf, een beetje laten terug wat gisten, nieuwe regisseur, en dan begint dat opnieuw. Nu, had jij bij mij was het eigenlijk... Wel, ik ben vertrokken van twee boeken en we wisten dat we eigenlijk voor een lange tocht vertrokken waren. Want het scenario moest helemaal ontwikkeld worden nog. En scenarist vinden heeft tijd gevraagd. Ik vind dat over alles... Het kan allemaal heel snel gaan, inderdaad, als het moet. Op het moment dat wij ook uiteindelijk... Dat Steve Carell aan boord gekomen is, dat het scenario klaar was na twee jaar en een half. Dan is het plots heel snel gaan. Maar in de aanloop wordt er bijvoorbeeld een scenarist zoeken. Dat is dan echt weken dat je daarover vergadert en dingen leest en mensen ontmoet en voordat we echt iemand met iemand in zee gaan. Maar dat heeft opnieuw te maken met het feit dat er zoveel mensen zijn, zoveel talenten zijn, zoveel, dat ze echt wel de juiste mensen willen vinden. Ik heb ook veel dingen gelezen, scenario's along the way, maar... Ik weet eigenlijk, ik doe het nog altijd af en toe, maar eigenlijk weet ik dat niet voor mij weggelegd is. Dat ik gewoon van een boek moet vertrekken of van een artikel of whatever, maar zelf het mee wil ontwikkelen en het schrijven. En dat de enige manier is dat ik het kan doen. Ja, snap ik. En is dat voor jullie ook zo, Tim? Ik heb eigenlijk een vraag naar jullie, wat ik heel interessant vind. Executive producers along the way. Hoeveel moet u verantwoorden als het nu gaat over casting, als het gaat over belangrijke creatieve keuzes dat je maakt? Heb je het over de executive versie van televisie of van film? Ja, film nu even, uit curiositeit. In hoeverre... Dan zijn dat de producers eigenlijk. Ja, bij ons is dat de executives, waar je eigenlijk... In hoeverre hebben jullie... Moeten jullie verantwoorden of echt zoiets van, ik kan echt wel mijn ding doen? En hoe werkt dat juist bij jullie in het geval van de drop-in? In mijn geval was ik en plan B die dingen overeenkwamen. Waarbij ik soms ook voelde van wat zij dachten dat er moest soms voor een rol. Van hoe bekend dan een acteur moest zijn voor de hoofdrol. Voor de vrouwenrollen bijvoorbeeld ook omgekeerd. Omdat het geen grote rol was, zou Julia Roberts het nooit doen, bijvoorbeeld. Dat zei mij zo wat... gaf me zo wat aan waarbinnen dat we konden gaan of moesten blijven. En uiteindelijk heb ik wel gekozen voor Steve Carell. Timothy Chalamet is door Hans' auditieproces gegaan. De vrouw heb ik uiteindelijk ook de knoop doorgehakt. Maar dat is samen met casting director. Iedereen moet akkoord zijn. En dan moet het eigenlijk nog aan de studio voorleggen. Die op alles ja moet zeggen. Nu, in mijn geval was dat Amazon. En die waren eigenlijk super. Die hebben eigenlijk maar één keer... Je hebt met Amazon, was het? Ja. Ja, Amazon heeft gefinancierd. En ik denk dat Amazon... Ik heb er zelf nog maar een... We hebben daar zelf niet zoveel... Ik heb daar een beetje mee geklapt met die gasten nu onlangs, maar hebben die niet een beetje een andere cultuur, denk ik, dan de klassieke studio's? Wel, het voordeel van een Amazon of een Netflix is dat die niet per se... voor elke dollar dat ze uitgeven, er een paar terug moeten hebben. Alleen omdat het een ander model is. Amazon verkoopt in de eerste plaats... whatever, dat je bestelt op Amazon. Dus de films maken, die films die gemaakt worden, die komen dan op een Prime-kanaal, wat dan de soort van Netflix is van Amazon. Maar eigenlijk is dat een abonnement om gratis dingen te bestellen. Zij kunnen veel grotere risico's pakken als het gaat over filmen en echt op creatieve projecten, creativiteit inzetten. Daar groot risico mee pakken. Ja. Want als hun naam bekend is, dat is voor een bekendheid krijgt door de film, dat is voor een belangrijkste. Of in dit geval zelfs, het is gebaseerd op twee boeken. Ze gaan er veel meer boeken mee verkopen. Had je, en misschien als het gaat over die inmenging, en dan kom ik misschien eigenlijk, als ik terugdenk over hoe dat aanvoelde om toen in de tijd de drop te maken,
dat is zo'n soort van opstijgen. En bij elke positieve stap, hè, bijvoorbeeld casting, Tom Hardy, dat was direct een gigantische groen licht. Dat betekende vanaf nu was dat, alright, let's go. Maar het is toch nooit volledig groen, hè? Dat zeggen ze toch niet, hè? Groen. Nee. Moeten we dat uitleggen? Moeten jullie dat weten, hoe dat zit met die green lights daar? Maar ik weet zelf niet eigenlijk, maar ik heb beetje ook... van Brussel naar Antwerpen rijden. En dan hopen dat je een green wave hebt met al die lichten. Maar ze zeggen nooit echt, het is groen licht vanaf nu. Het is gewoon dingen gaan en je moet soms, je moet eigenlijk heel veel investeren en blijven werken zonder dat het betaald wordt. Of zeker in het geval als je het ontwikkelt. En dan het kan het eigenlijk wel altijd fout lopen of zo. Allee, of altijd niet doorgaan. Ja. Dat vind ik er super scary aan, wetende wat ik weet. Is het niet zo dat de officiële... Ik denk dat het officiële groen licht is wanneer ze de bond company ondertekenen. Dus de verzekering. En dat is meestal 2 weken voordat je gaat draaien. Ja. En dan komt er ook zo'n pipo naar je kijken of je niet zot bent. Echt waar, want die mogen dat dan overnemen. Want wat is dat juist, die Bond Company? Dat is eigenlijk, de studio verzekert zichzelf zodanig dat de film zeker afgewerkt wordt, toch? Ja, ja. Stel dat jij plots kolder in de kop krijgt op de set en rare dingen begint te doen, of whatever, dan kan dus de Bond Company iemand sturen die u weghaalt en in uw plaats de film afmaakt. Ja, maar hoe stel dat de film door onvoorziene omstandigheden mega over budget gaat. Alleen zij moeten dat controleren, maar dan moeten zij daarvoor opdraaien. Zij zijn eigenlijk een soort controleorgaan, als ik het goed heb, want ik weet het ook niet altijd heel juist. Maar ik denk dat is een controleorgaan die constant in communicatie zit met de line producer, of de production manager, die het budget van de pre-productie en van productie, met productie bedoelen we dus tot en met het draaien van, laatste draaidag inbegrepen, dat eigenlijk een soort reviseert, eigenlijk kijkt of dat klopt, dubbelcheckt, en zien of daar geen zotte toeren gebeuren. En als wij, een van ons, dan gekke dingen doet, over budget gaan, dan laten ze altijd de production manager daarin vrij om dat met zijn producer en de studio te bespreken. Maar als dat echt bijvoorbeeld uit de hand loopt, dan kan dan de company dat overnemen. En dan, want ja, ze doen dat eigenlijk omdat zij een soort van garantie hebben op dat budget. En die gaan, zogezegd, objectiever reageren. Die gaan niet in een soort... Dat is eigenlijk een soort, ook misschien een soort zelfbescherming, denk ik, ergens in zekere zin. En ik weet niet, hebben jullie dat ook nog altijd? Als er zo iemand komt bij u praten en zo vragen stelt en dat je zo heel raar voelt, like zo, zoals je vroeger naar... Dat verschilt heel hard. Ja, ik heb altijd wel het gevoel dat ik elke dag kan vervangen worden. Of nee, daar is altijd wel iets dat boven je hoofd staat, zeker in het begin eigenlijk, omdat er heel veel mensen naar u aan het kijken zijn. Is dat niet zo precies iets van de televisie eerder? Is dat niet ik denk dat dat vooral afhangt wie de showrunner is of zo. Dikkels nu, bijvoorbeeld met Noah Hawley, was dat van... Lot en Tim zijn ding doen en dan hoorde niks. Dus het hangt heel hard af wie dat er rechtstreeks boven is en waarom dat ze voor u gekozen hebben. Dat is heel wisselvallig. Soms is het een droom en blijf het maar doen. Ik krijg er misschien één avond is een telefoon van wil je alsjeblieft niet alles in één shot doen? En af en toe iets wat bijdraaien, zodat we in de montage nog ergens naartoe kunnen. Dat af en toe krijgen we dat wel. Maar het is heel wisselend. Het is heel wisselend. Ja, en het hangt er vanaf ook of dat je opstartende, in geval van reeksen dan, opstartend regisseur bent en de first director. Tuurlijk, ja. De pilot of de... Wat dat wil zeggen dat je eigenlijk bijna mee produceert, omdat je ook in het volledige castingproces betrokken bent. Je had ook een producer's credit. Dat was de eerste keer op de Alienist. Het voordeel bij London Spy en The Fall was dat minireeksen waren. Dus dat was ideale 5 afleveringen. Dus als regisseur zijn daar een pak vrijer. Ja. Nu, bijvoorbeeld mijn uitstapje bij House of Cards... is natuurlijk volledig anders, want één, die cast ligt vast. Je mag misschien nog 4, 5 mensen casten die dat dayplayers zijn of gastacteurs. Maar dan moet je natuurlijk wel in een stijl volgen van... is dat ooit 4 jaar geleden door Fincher is uitgestippeld geweest. Wat dat voor mij toen wel tof was, want ik dacht, ik ga even terug naar filmschool en even stilistisch even al die handheldcamera's opzij leggen en nog eens even heel bredeneerd en gefocust gaan. Iets dat ik heb meegepakt naar de Alienist ook. Maar denk... voordat je kunt opstarten... Heb je dan House of Cards bestudeerd of was dat gewoon omdat je er naar keek? En...
Ik heb het eerste seizoen gezien en nog eens bestudeerd. Ik heb Fincher-films gezien. Dus voor mij was dat een crash course in Finchiaans film maken. Alles uit de heup kan dan? Alles uit de heup. ja, kan ik iedereen nog volgen? Ja. Berekende travels. Dus dat was wel fijn. Ik vond dat heel plezant. Maar ik denk natuurlijk, als je eens dat je reeksen opstart, ik denk het proces is dan gelijkaardig aan film, denk ik. Misschien is er meer inmenging van executive producers, maar er is, je bepaalt gewoon alles mee en er wordt ook verwacht dat je een stempel zit. Ja, als executive producer. Ja, als regisseur dan. Maar nu zo'n executive producer titel, ik heb dat bij de terror gehad, dat wil niet onmiddellijk zeggen van doe je goesting. nee, dat is een ander. Dat is eigenlijk een meer klep. Geld? Dat wel, hè. Ja? Ik zag het dan in mijn nieuwe auto. Is goed, jongen. Grapje, grapje. Nee, plus, je wordt ook lang. Ja. Hij kreeg 2 stoelen. Ja. Ja. Nee, maar je moet eigenlijk... Ik denk dat je dat voelt in de als je naar montage trekt. Want ik heb dan Berlin Station gedaan. Dat was een televisiereeks. Die is nooit in België uitgekomen. Maar... daar ben ik ook executive producer op. En daar heb je eigenlijk... want je hebt zo dan 5 montagestadia. Hè? Je hebt die editor's cut, hè, die op basis van je scenario de cut maakt. En dan komt als regisseur binnen en dan krijg je 4 dagen hè, om daar wat aan te prutsen. En dan gaat die cut naar de executive producers groep. En dan kunnen er 4 zijn, 5. Hè, waar vaak dan ook nog de showrunner eigenlijk heel de... Die zit er eigenlijk wel altijd bij, toch, hè? Als ik me niet vergis. Dat hangt van... Nee? Dat hangt er vanaf. Bijvoorbeeld Steve Knight bij Peaky Blinders kwam amper, omdat die met andere dingen bezig waren. Ah ja, zo. Ja. Maar dan heb je de producers... De executive producers cut, dan de studio cut en dan de network cut, blijkbaar. Dus dat zijn 5... versies. Dus vaak kan het zijn dat je als regisseur heb je iets afgeleverd. In welke mate herkennen jullie cuts nog tegen dat die op het scherm komen? Ik blijf er meestal bij tot het einde, maar dat is ook wel het meest frustrerende proces. Omdat je door al die discussies gaat, omdat ik kan het heel moeilijk afstaan. Ja. En ik wil niet verschieten als ik het op televisie zie of een eindproduct zie. Dus ik blijf er altijd bij tot het einde, maar dat wil wel zeggen dat je in die gesprekken bent. Ja. Maar er zijn natuurlijk andere mensen die je kunnen overrulen, maar die staan natuurlijk wel open voor een discussie of een gesprek. Ja. Maar het is wel het meest frustrerende proces. Eén grote les. Je moet nooit zeggen wat je een baby is. Want als je zegt wat je een baby is, dan gaan ze draad halen. Smeerlappen. Your darling, right? Zo'n klootzakken zijn. Ja. En zo'n fake darling creëren. Ja, je moet een fake darling creëren. Zo ene waarvan je doet van dat het belangrijkste is ter wereld. Voor, hè? En dan gaan ze die eruit halen en jij dan... Ja. Had je daar straks wat ik wou zeggen, dat gaat zo naar boven. Hè? Heb ik altijd het gevoel dat zo'n positief opstijgen. Dat is like echt een vlucht. En dan, vanaf het moment dat de montage, is dat richting landen. Hè? En landen is uiteindelijk de film... afwerken. En ik vind dat ook, voor mij voelde dat ook wel zo'n beetje aan. Dat ging opwaartse druk, neerwaartse druk. Energie naar boven, dat drijft. En als er dus iets niet goed gaat, is het allemaal niet zo erg. Maar op het moment dat het dan in die montage, als er dan wat dingen minder goed gaan, bij mij sloeg dat direct, voelde ik daar veel negatiever aan. Met uw film, hoe was dat proces met u? Het is een lang proces geweest. Ik ben wel verschoten van de openheid dat ze blijven hebben om uiteindelijk tot iets goed te komen. Wat in mijn geval ook wel goed was en nodig was. Nico Leunen, die al mijn films gemonteerd heeft, was de bedoeling dat hij ging meegaan. Ruben heeft de film ook gedraaid, vaste cameraman. Uiteindelijk is dat toch niet gelukt. Ben ik met iemand anders beginnen monteren en... Dat was lastig. Ik had er lang goede hoop op en dan toch marcheerde dat niet. Ik ben dan nog een keer begonnen met hem en dan uiteindelijk Nico een versie laten zien. En Nico had dan net even tijd en het is dan afgekomen. En we hebben dan eigenlijk samen de film afgewerkt en eigenlijk nog langer gewerkt ook. Maar dat in dat stadium, dat ze mij dan ook nog dat vertrouwen hebben, was eigenlijk wel straf, wel knap, kunnen zeggen. Ik denk niet dat dat vaak gebeurt. Nee. Gezegd.
tegelijk was het wel, allee, is het wel ook bij mij het lastigst geweest in de montage, omdat ja, de boutade van de Amerikanen die alles great vinden en great. En dat is ook zo. Dus de moment dat dat, allee, bij de eerste montages ook, was het eigenlijk heel positief altijd. En dan plots kandelde dat en kreeg een telefoon van het is echt niet goed, het is gewoon slecht. En dan verschieten wel. Omdat, allee, dat kwam gewoon keihard binnen bij mij, omdat dat was van maar, allee, waar zijn we dan over bezig? Allee, konden we dat dan in het begin niet zien? Of, en volgens mij heeft dat te maken met gewoon te veel door elkaar te doen, die producenten, en niet gefocust genoeg. En, ja, en ook de cultuur wat, denk ik. Maar ze zijn... Allee, bij mij is de film nooit... Allee, ik heb de film afgewerkt. Met Nico, ook alle beslissingen heb ik genomen. Maar allee, je voelt wel een hete adem in de nek. Ja. Dat kunnen we wel zeggen. En die notes, ja, heb je ze ook vaak... Ja, nee. Dus ik vind altijd een rare dans tussen de studio op die eigenlijk... Op papier? Krijg jij dingen ook op papier? Ja, ja. Maar je moet dat dan niet per se doen. Nee, nee, tuurlijk niet. Maar ik vond dat wel in het begin zo heel raar, want allee, ze sturen je dan... Ik vind, bij series is dat net hetzelfde. Natuurlijk, dat montageproces is heel anders voor series, heb ik toch het gevoel, dan bij langspelers. Maar die notes, dat is, zo, dat is heel anoniem. Hè, dat komt van... It comes from the team. En dat is dan zo niet echt, dat is niet echt nodig, dat is meer zo listing up opinions. En daar moet je dan mee aan het werk. En ik vond dat verschrikkelijk. Ik vond de eerste keer dat ik die dingen kreeg, dan wou ik dat zo eens allemaal testen, want ja, je wilt zo respectvol zijn, dit en dat. Ja, lap jongen, ik was mijn film carrément kwijt. Helemaal kwijtgespeeld. En dat heeft nog weken geduurd, totdat ik dat door had, want ik begon ook zo te zien van oké, die noot komt van die noot komt van die. En, je begon zo, en dan waren er zelfs iets mekaar tegenspraken. Dat je, en ja, ik vond dat... Daar heb ik echt wel van afgezien. Hoe zit het er dan uitgeraakt? We hebben dan zijn beginnen met testscreenings doen. In wat is dat daar? Pasadena. Dat is zo typisch. En ja, is dat toch Pasadena? Ja, daar waren naar boven. Daar, hè? Ja. Ja, sorry. Ja, ik zie dat zo van op de kaart. En die eerste, ja, dat was niet zo goed. En we begonnen echt zo vrevel te komen, want iedereen was uiteindelijk, bleef maar enthousiast en we kwamen eigenlijk ook goed overeen. Dus persoonlijk was dat wel oké, maar als dan dat niet bleek te werken, begint dat... becomes personal. En dat is niet plezant. En op een dag, ik begon ook, en dat is misschien iets, ik las daar straks een van de vragen, het sociale aspect, familie. Ik was echt al toen bijna 14, ja... een dik jaar zat ik daar alleen in L.A. En een vrouw en kind zaten hier. Ik zeg die om de 6 weken een week. En dat begon, ja, ik begon echt. Het vat was leeg aan het lopen. Hè. Er kwam niet genoeg meer energie uit dan in. En bij de tweede of de derde screening vroeg ze van: ja, Roscoe, what's going on? This is not, I mean, we wanted a Roscoe movie. En ik moet wel zeggen, we hadden hem bij de director's cut. Was het heel positief. En dan ja, zo die nota zo en dit, en kunnen we toch niet dat nog eens proberen, dat. En daar heb ik mij ja, opgebrand. Te vroeg gedemarreerd, weet ik veel. Zo kennen dat gevoel van energie geven op iets wat ik eigenlijk nooit had moeten doen. En ik zei van, ja, weet je, ik zeg, doe de film zoals je wilt. It's probably gonna suck. I'm going home. I just go back to Belgium and make my own movies. And it's whatever, you know, just do it. I tried. I lost. There you go. En gelukkig toen Claudia Lewis, de hoofd van Searchlight, ze zei zo, no, come on, we cannot accept this. This is, you know, I can see you sad like that. I said, yeah, but I miss my family. I want to just go home. Like, let's get over it with it. En toen zei ze, but you're, what if you go back to your director's cut? And you just finish it. 3 weeks. Ik zeg, ja, als ik terug naar de director's cut mag, ja, ik wil het nog eens proberen. En dat hebben ze dan gedaan. Dus ook heel chic. Dat je op een bepaald moment, dan zien ze van... Oké, Roscoe, you give up, fuck you. Allee, up. En zet daar iemand anders op en ik mag naar huis. En dan ja, ergens onderduiken als je film uitkomt. Dat was zo, dat, op dat moment was dat mijn nacht. Ik dacht, dat is het. Oké, I tried, I failed. Boom, gedaan. En toen zeiden ze, nee, we laten u niet zo laten we niet los. Director's cut. En dan ja, 3-4 weken gemonteerd. En dat was de film die we uiteindelijk in de zalen hadden, waar ik trots op was. En uiteindelijk, ja, iedereen ook. Dus dat was, ja,
achteraf 2 maanden afzien, of 3 maanden zelfs, dat ik echt tandvlees. En dat denk ik is mijn ervaring wel met Amerikanen, is dan dat pushen. En dan heb je zo'n kantelmoment. En dan in één keer zeggen van, oké, you should. En ik heb dat is ook met de onderhandelen ook. Hè. Je toont je moment van, this is when I walk. En die hebben een walk in hun kop. Die zeggen van, op dat moment, als hem echt zien dat hem wegloopt, halen we hem terug en geven wat hem wilt. En dat gevecht, dat was verschrikkelijk vermoeiend. Ik heb dat nu uitgeleerd. Dus ik ga me daar ook niet meer aan opjagen. Want het is dat vooral, dat is emotioneel, hè, leeglopen. Dat is niet zozeer de uren die je doet. Hè. Het is toch maar 9 tot 5. Zo. En voor de rest zit je maar bij je thuis of whatever. Maar dat emotioneel leeglopen, dat had ik wel... daar heb ik... Dus ja, ik ben blij dat ze me uiteindelijk toch dat moment teruggegeven hebben waarin ik terug die Roskamp-film kon maken. En nu zijn we nog altijd aan het samenwerken. Terug Searchlight, Churnin, nog een paar andere mensen. Dus... En dat sociale aspect een beetje. Ja. Ja, ik, ja dat is, je leeft een klein beetje uit je reiskoffer. Hè. Ja. Zeker met die reeks. Maar dan je vanaf, omdat je aan een film werkt, iets langer natuurlijk. Een reeks iets vluchtiger. Dus dat wil zeggen dat er iets meer op en af gevlogen moet worden, denk ik. Maar ik lees een halve nomade uit mijn reiskoffers. Maar je ziet dat wel ineens een jaar in Londen te draaien. Of 14 maanden in Budapest. Nu, dat is heel tof natuurlijk. Maar thuiskomen is nu op vakantie gaan eigenlijk. Dus nu ja. In België zitten is voor mij op vakantie gaan. Mijn vrienden terug zien, familie. En dat is fijn. Maar het is soms... glamour is soms heel ver weg. Hè. En het is soms heel veel eenzaamheid. Nu, je hebt altijd wel een ploeg. Waar je mensen leert kennen. Maar het is toch altijd opnieuw acclimatiseren en aanpassen aan de plek waar je bent. Ja. Ik was soms blij dat ze in de States soms uren van 15, 16 uur deden, zodanig dat je niet alleen thuis moest zitten. Echt wel, ja. Daarom, ik vond ook de pre-productie, productie vind ik best, dat is echt te doen. Want ja, waar je ook zit, of je nu in Brussel draait of in Antwerpen, je zit eigenlijk altijd van de planeet een beetje. Hè. Maar dat postproductieproces, ja. Ik snap dat wel, dat gevoel. Ik had dat ook. Echt 5 uur opstaan. Jee, ik ga mijn vrienden zien. Mensen! Ja, ja. Was het voor u? Want je had natuurlijk je gezin bij je. Voordat proficiat trouwens. Dank u. Maar ik heb daar een tijdje alleen gezeten. Ik heb met Ruben samen gewoond. Tijdens de preproductie en tournage. En dan was Charlotte Tarnier, is die ene keer afgekomen. Zij is dan de helft van de tijd of zo kunnen komen. Dus ja, ik heb er wel eigenlijk aangenaam geleefd. En bijna iedereen van mijn familie en vrienden zijn in dat jaar op bezoek gekomen. En, ja, ik vond het eigenlijk wel fijn. Ik vond het fijn om even weg te zijn. Ik vond het ook fijn om terug te zijn. Maar dat was een leuke ervaring. Ja, dat is wel fijn. Ja. Dat heb ik ook dingen. Daniel Espinoza, die ik daar goed heb leren kennen, die had ook met zijn eerste film ook zo vrij geïsoleerd. Die had zo ook een appartementje en dit. Die zegt, gast, doe dat niet. Huur de huis. Bovenste verdiep is voor u. Het onderste en de rest is open house for all your friends. Hij zegt, anders gaat het eraan. En dan komen die ook af. Die moeten enkel een vlucht betalen. Geen hotel, dit. Ja, die zitten midden in die action. Die vinden dat dan geweldig. Hè. Dat met uw netwerk kunnen meesurfen. En... dus ja, dat is wel wat ik volgende keer ook ga plannen. Want... Kan ik iets vragen aan jullie? Omdat jij sprak over die testscreenings. Dat is ook de eerste keer dat ik dat met mijn film zo officieel gedaan heb. Het was 2 cinema's in ergens in L.A. En dan 2 keer 250 man. Met een ganse vragenlijst en dan zo'n focusgroep. En dat is een bedrijf die dat doet en die daarna zo'n boek heeft met statistieken waar je alles en niets mee kunt eigenlijk aantonen. Dus het gekke was dat dan ook... Ja, ik ga niet in details gaan, maar iedereen kon daar precies zijn punt mee aanduiden. En ik vond dat interessant en tegelijk ook niet of zo. Maar ik snap wel dat voor marketing... toeleinden heel interessant is. Ze checken ook daardoor. Ja, zijn mensen geïnteresseerd in die film of niet? Waarom willen ze hem zien? Dus dat is dan belangrijk voor Hans' campagne achteraf. En niet alleen per se voor de film, even te zien of dat de film werkt of hem beter te maken. Maar gebeurt dat bij jullie ook als je
televisie of series maakt, wordt dat ook zo officieel getest en is dat dan per episode of gans het seizoen? Ik heb er of? Één test. Er zijn twee testscreenings geweest, maar enkel voor de Alien is het. Dat hij bij Paramount TV zet en die dat gewoon zijn. En na de testscreenings zijn wij begonnen aan intense reshoots of additional photography. Dat is iets minder, dat klinkt iets minder deprimerend. Nee, maar er zijn wel testscreenings geweest met knoppen. Waar ze, nu, dat dat juist staat, ik ben daar niet geweest. Maar er zijn wel echt officiële testscreenings geweest. Ik denk, de eerste drie afleveringen zijn getoond. En op basis daarvan hebben ze dan zogezegd geleerd over personages, over reacties. En heeft de zender toen beslist van, kijk, we gaan x aantal scènes of toevoegen of reshooten. Want er moet ietsje meer horror in, ietsje meer thriller, daar valt op zijn gat. En daar is heel veel opgelost. Of dachten zij op te lossen, ik laat dan kijken om dat te zien of niet, door reshoots. Maar dan moeten soms naar acteurs gaan, door het hele proces van, kijk, we dachten dat we enigmatisch waren, maar misschien moet het nu toch ietsje sympathieker. Dus hier is je scène. Nu, dat is een moeizaam proces, hè, want dat is, niet iedereen wil dat doen. Mensen worden kwaad, agents beginnen te bellen. Wie gaat dat regisseren, wie gaat dat voornamelijk schrijven? Dus heb jij dat niet geregisseerd? Jawel, ik heb dat uiteindelijk gedaan, natuurlijk. Omdat wie gaat het anders doen? Maar dan voor heel de, alle 10 afleveringen. Hebben jullie alles in één keer gedraaid of eerst pilot? Nee, wij zijn rechtstreeks in een serie gegaan. Dus ik heb de eerste 3 afleveringen gedaan. En dan zijn er verschillende regisseurs die beginnen opvolgen zijn. Mm-hmm. Maar alle reshoots en additional photography is in één ruk wel gebeurd. Ik denk 3 tot 4 weken bij, voor heel dat seizoen bezig geweest. Dus dat was het gevolg van zo'n fijne testscreening. En jullie draaiden dan na de volledige... Tijdens en na, ja. Dus de reshoots, enfin, de additional photography, is al tijdens, parallel... Wij zijn begonnen tijdens de laatste blok en dan zijn de opnames gestopt. Heeft dat een week stilgelegen, acteurs zijn op contract gebleven en dan zijn wij aan een... gepland. Allee, er waren 10 dagen gepland en dat zijn dan toch wel iets meer weken geworden. Ja. Maar dat was wel ingecalculeerd. Ja. Maar bon, in principe is dat niet slecht, hè. Reshoots. Of, ik bedoel, niks mis mee eigenlijk. Ja. Dat is enkel een kans om dingen beter te maken soms. Maar het is ook een startpunt voor heel veel discussies en vervelende situaties soms. Ja, soms krijgen we 2 maanden daarna een telefoon van kunnen nog wat inserts draaien? En ik zeg, ja, ik woon in Antwerpen. We moeten daarvoor terug naar L.A. Dus. Testvisies, ik ben er nooit bij geweest. Ik heb gewoon... Maar ze doen die wel, hè? Ja, ze doen die wel. Ik denk dat het te maken heeft met het feit dat bij series, denk ik dat altijd... De showrunner is eigenlijk een beetje de regisseur van de regisseurs. Een beetje. He directs directors. Hè? En, maar niet alleen de directors, ook de schrijvers. Hè? Soms gebeurt het wel dat de writer's room, de head of the writer's room of the creator, die rol ook opneemt. Soms zijn dat 2 personen. Nu heb je natuurlijk situaties waarin je volledige regisseurs volledige seizoenen beginnen te draaien. Dus ja, ik denk dat daar... Ik was er ook niet bij, zo, voor die televisieserie. Ik had pilot en 2 gedaan. Maar die testdingen heb ik niet meegemaakt. Maar wel de creator en de showrunner. Ik denk dat die er wel bij zitten. Ik vroeg mij af misschien dat wij... Ah nee, het is nog even tijd. Tenzij dat iemand al een heel dringende vraag heeft en niet kan wachten. Is er iemand... Of moeten wij gewoon zo blijven doorlullen? Mocht er altijd tussen komen ook. Hè? Ja, dat is ge... We gaan even een microfoon geven, zodat de mensen van achter je ook horen. Ja, ik ben Arno Dieriks, goedendag. Ik vraag me af van al de dingen die jullie er vertellen, over hoe het er aan toe gaat. Wat denken jullie, zouden wij van kunnen leren? Wat zou bij ons kunnen werken? En wat zou zeker nooit bij ons kunnen werken? Als systeem of als methode of als structuur. Dat heeft toch heel veel te maken met een bepaalde manier van werken. Zo. Ik ben er eigenlijk gisteren maar achter gekomen, maar dat idee van die reshoots, dat weet ik niet per se, maar toch iets meer incalculeren om in de postproductie meer, toch nog meer te kunnen doen dan 6 weken te monteren en die film uit te brengen. Lijkt mij eigenlijk wel... Ja, een goed plan. Hey, dat is eigenlijk gewoon maar iets meer van je budget daar naartoe schuiven en je eigen die vrijheid geven. Ja, omdat je scène in montage maar
tot een bepaald niveau kunt niet redden of aanpassen. Gewend zijn de middelen ook op en het is zo geacteerd, het is zo gedraaid. En die informatie die in die scène zit, is beperkt. Je kunt daar misschien een voice-over of een voice-off in steken. Maar de kans om te kunnen reshooten nadat heel de film of de aflevering gemonteerd is en zie waar dat uw zwakke punten liggen of waar dat iets... Dat wil niet zeggen dat dat slecht is, dat is gewoon of dat, waar dat iets mist, dat je dat zou kunnen in die film steken, toch nog. Of bijvoorbeeld bij mij, ik heb nooit het gevoel gehad dat we moesten reshooten, maar we hebben heel lang kunnen monteren, we hebben daar heel veel vrijheid gehad, we hebben uiteindelijk het geld aan muziek kunnen opdoen. Dus het idee dat er nog, dat je nog iets, dat je eigenlijk niet vastzet om die film op 6 weken te moeten. Ik denk ook pre-productie kan helpen. Iets langer werken op pre-productie. Iets langer discussiëren wat je eigenlijk echt wilt, hoe dat je het wilt draaien, hoe dat je het wilt zien, dat allemaal aftoetsen. Daar een heel duidelijke beslissing in nemen en dan ook zo draaien. En het gevoel dat er hier minder gebeurt. Nee, ik bedoel, gewoon in het algemeen. Maar naar hier toe, ik probeer altijd zo duidelijk mogelijk te storyboarden en dat ook voor te leggen aan producers. Van, deze is echt geen wat ik kan doen, wij gaan proberen. En dan is de beslissing ook een beetje in pre-productie gemaakt en wordt de beslissing van hoe dat het er gaat uitzien en hoe dat het gemonteerd moet worden minder belangrijk in de postdag. Snap je wat ik bedoel? Ja, en maar... dat is iets dat ik een beetje geleerd heb als de dingen wat technischer worden, zoals bij de terror, gevecht met monsters, met Legion, dat je de helft van een aflevering ondersteboven moet dragen van die dingen, dat je dan heel duidelijk je concept al neerzet daar in de pre-productie, zodanig dat je in de post dat je niet van alle kanten alles gedraaid hebt, zodanig dat je denkt, ik kan nog alle kanten uit. Ik denk, dat is iets dat ik geleerd heb persoonlijk en dat ik wel heel interessant vind. En dat vermindert de problemen daarna. Ja, maar ik denk wel dat alles wat wij zouden kunnen verbeteren als het gaat over draaien in Vlaanderen, wat dat we zouden kunnen meepakken van wat goed werkt daar, kost geld. Ja, dus extreem lange pre-productie. Eigenlijk, ja, alles wat wij, bijvoorbeeld ook van die dingen waar wij allemaal zo'n beetje mee opgegroeid zijn, is lokken, beeldlok. En dan wordt geluid gedaan en je mocht daar nergens niet meer aankomen. Ja. Nu, dat kom ik vanuit een tijd van bij de pellicule met die reels en heel dat gedoe. Van, we kunnen, en dat duurde ook waarschijnlijk een dag om nog eens een file opnieuw open te doen. Een geluidsfile of whatever. Maar daar was dat bleef maar doorgaan tot op het einde. We hadden... Ja, bijvoorbeeld, er komt, als je wilt, beginnen ze aan het geluid terwijl ze aan het monteren zijn. Maar dat is toch, dat vind ik... Maar nog achteraf ook, je kunt blijven monteren terwijl ze nog met het geluid bezig zijn. Ja, dat is omdat mensen sowieso aanblijven, dat kost inderdaad geld. En dat kost geld, hè. Wij hadden, maar er wordt ook veel verspild of zo, vind ik. Allee, ik vind het echt niet nodig om een premix te maken voor een preview. Allee, ik vind dat niet veel uitmaakt. En ze doen dat, als je zit daar... Dat klopt, ja. Allee, dus ik vind dat er ook op dat vlak... Allee, mijn ervaring was eigenlijk ook... Allee, voilà, waar ik blij moet mee zijn, is dat we goede ploegen hebben. En klein draaien is geen straf. Hè. Allee, ik had een vrij grote ploeg, ik wilde er allemaal licht. Ik vond dat geen voordeel. Als je in de studio draait misschien, maar als je op locatie draait... Er is een parking 5 kilometer van uw set. Iedereen komt daartoe. Alles materiaal moet daar van de camions in busjes geladen worden. Naar de set, je verliest een uur in een auto voor de lunch over en weer. En dus ik vind dat niet... Ja, het is een heel logge machine die, als je heel goed weet wat je wilt, of heel... Ja, ik zei, of in de studio draait misschien, dat kan marcheren, maar ik vond dat niet handig. Hoeveel draaidagen had je? 40, ja. Maar ik denk, ik heb er ook vaak over nagedacht hoe dat nu juist zit met... dat is nogal een relatief zware motor, die veel verbruikt. We hebben zo meer lichtere motorkes die... En wij draaien ook korte dagen. Dus wij laten ook... Vaak zijn onze ploegen ook mensen die dan... Eigenlijk voor hun is fictie vaak plezant. Hè, dat ze zo weg kunnen van de reclame, waar ze hun centen mee verdienen. En dan maken een soort forfaitaire deal. Hè, ik heb het nu over de ploeg waarmee gedraaid. Daar zijn dat mensen. Je hebt er ook unions. Dus die mensen die werken, daar zitten een hoop gasten tussen met carrières, die werken voor de filmindustrie, van timmerlui tot geluidsmannen enzovoort, en die daar 30, 40, 50 jaar in werken. En ze willen die ook
ergens nog draaiende houden, denk ik. Ik denk dat dat daar ook zo ergens mee te maken heeft. Plus ook nog eens die Amerikanen. Ja, dat, inderdaad, dat was bij mij ook. We dachten ook van, allee, jong, als wij hier draaien, dat is echt letterlijk achter het hoekje waar we gaan eten. En daar moet je echt zo in een shuttle, wordt 80 man ja, een kilometer of twee verder weggebracht. En daar moet hij dan gaan eten. En dat kost... Ja, inderdaad. Dan... Maar ja, maar dat, tijdens die productie, voor mij was het gevoel, wat ik fijn vond, waar ik zou op inzetten persoonlijk, is de vrijheid van de postproductie. Ja, waarin dat je kunt blijven monteren, waarbij je monteur de creatief eigenlijk de lead is. Hè, die stopt pas als de film af is. Hè. Bij ons is dat lock, en dan kun je zo nog af en toe eens bellen om iets op te sturen of zo. En daar niet, die zit mee. Up, en de head of sound, de sound engineer, die ook nog eens, en je hebt dan nog de muziekgasten, music supervisors, en die maken van die collagekes. En, ja, ik vond dat wel fijn, ja, dat dat niet zo achter elkaar zit, maar dat dat direct op dezelfde moment in gang schiet. En dat je dat kunt blijven. We hadden nog een montagecel bij de mastermix, waar we nog kleine dingetjes konden open doen en terug aan het werk. Ja. Maar dat kost geld. Allee, dat is ook de reden waarom wij dat je echt maal 10 moet doen. Een film als The Drop, wat was dat? Ja, die maakt hier gewoon voor 20%. Het is een keuze, hè. Je kunt een dag minder draaien en dan kunnen dat betalen, hè, Michael, of 2 dagen. Allee, dus het is een keuze. Hè. Ja, dat is waarschijnlijk. Ja. Maar ik denk als dat dan ook kan, ik denk dat je dan de regisseurs misschien ook wel daar kunt krijgen om te zeggen van. We gaan inleveren op dagen. En dan ook zeker zijn dat je dat geld dan kunt gebruiken effectief in postproductie. En ik denk dat vandaag onze bedrijven dat aankunnen. Onze postproductiehuizen, die moeten dat heen en weer communiceren. Inderdaad, je hebt gelijk. Dat zijn 2 draaidagen, kun je dat daarmee financieren. Ja. Goedemiddag. In welke mate zijn de acteurs, want dat is toch een groot verschil met België, heb je de indruk, hebben die, of dat het nu gaat over een reeks, zodat er al een sterrencast op staat of een film, hè, in welke mate gaan die mee dingen bepalen? Ik denk dat dat wel misschien een verschil is tussen België, waar wij toch geneigd zijn om acteurs blij zijn als we ze opbellen en een scenario lezen en daar we kunnen rekening houden met wat ze erover te zeggen hebben of niet. Maar in de States en in dat systeem van bijvoorbeeld een House of Cards of zo, in welke mate is een Kevin Spacey iemand die mee bepaalt in de keuze van de regisseurs in hoe dat die werkverhouding zit? En op een Drop of op bijvoorbeeld met Steve Carell, hoe gaat dat in zijn werk? Geeft hij feedback waar jij rekening mee moet houden? Of is dat iets dat je naast je kunt neerleggen? In het geval van Kevin Spacey en Robin Wright, zij krijgen inzage in de regisseurs die worden geselecteerd. Zij kunnen of kunnen daar niks op zeggen. Maar in principe, eens dat je daar gaat regisseren, moet je gewoon een wijswerk gemaakt hebben. En zijn die er ook gewoon om mee te werken. Er is een lezing gebeurd, dus dingen zijn besproken. Moest daar iets, een vraag zijn of iets complex of iets dat onduidelijk is. Dus in principe is, ik heb altijd filmen of werken met acteurs overal ter wereld exact hetzelfde ervaren. Je moet gewoon zien dat je weet wat je wilt vertellen, dat je ze vertrouwt, dat zij je vertrouwen. En dat je een goede scène probeert te maken. Het is denk ik die samenwerking die universeel is. Maar elke acteur smelt bullshit, denk ik. Dus als jij niet zijn voorbereid of je weet niet wat je gaat doen, ja, dat is een probleem natuurlijk. Ja, ja. Het is waar, ik heb bijna er een keer in geluld. Zoiets. Pas de producent me iets komen vragen van, toen ik er ook daar en ik had zoiets, ja, ik weet echt niet goed of dat moet, maar ik zat zo van, ja, ik zal het maar dan doen. En dus ik ga gaan vragen aan Steve Carell en die, maar waarom? Nee, ja, maar ze weten van waar dat de nood komt, en dat is wel waar. En daar is met soms die showrunners of exec producers zitten achter u te zitten. En daar moeten we een beetje tegen wapenen, en dat leerde ook gaandeweg. Je wilt ook niet een papegaai worden natuurlijk. Want, ja. En maar soms die van, kan het doe je dat ene keer? Ja, dat gaat niet. Omdat je dan ook je respect als regisseur compleet verliest, natuurlijk. En dan kun je geen 2 keer doen. Het is maar 1 keer gebeurd. Ja, voilà, dat gebeurt 1 keer en dan nooit niet meer. Nee, ja, dat is waar. Verder had ik een super ervaring. Topacteurs allemaal die
Ik heb gerepeteerd met hun 2 weken. Dat is niet evident daar. Ik heb dat wel gevraagd en ze zijn eigenlijk allemaal zitten. Steve had nog maar 1 keer voor de film een week gerepeteerd. Dus dat is eigenlijk waanzin. Hè? Maar ik keek daar naar uit, want dat was heel fijn geweest. Dat was juist daarvoor van de film van Linklater. Dus ik dacht dat zitten. En ja, ik heb daar zo het gevoel gehad dat ik het vertrouwen heb gekregen van hem en dat dan alles kon en mocht. Dat is natuurlijk iemand met superveel ervaring. Allee, bedoel, ik weet niet hoeveel dagen dat hij op een set heeft gezeten, maar veel. Dus ja, het is waar dat hij de bullshit trikt of dat hij wel heel... ja, je moet weten wat hij zegt. Je moet, hij wou voor alles gaan, maar hij wou het wel 200-300% verstaan of zo. En het enige wat voor mij een beetje anders was, wat ik niet gewoon was, is dat een acteur zegt van, ja, maar ja, ik kan nog eentje doen. En dat je moeilijk kunt zeggen van, nee, het is goed. Waarbij dat ik normaal zou zeggen, allee, daar zo sneller zou overgaan of dan meer. Dat je voelt dat die sterrenstatus, dat je daar moeilijk kunt tegenin gaan. Maar dat is nooit fout geweest. Of dat is altijd... Ik creëerde bij mij nog meer het gevoel van, oké, dat is het enige dat ik mee bezig zijn. Dat is mijn acteur, dat is het belangrijkste voor deze film. En dat voelde eigenlijk super fijn. Het is soms heel raar dat je dan denkt van, ah, die acteur die juist met Steven Spielberg gedraaid, al die met Christopher Nolan en die komt juist van Scorsese. Dat is niet dus weten, ah, oké, wat ga ik nu zeggen? Maar ik denk dat het belangrijk is dat je... Dat je je eigen stijl altijd hebt. Dat je echt je eigen blijft. Ik denk dat wij allemaal een heel specifiek en totaal verschillende manier hebben van regisseren. En ze voelen dat als je een eigenheid hebt en je hebt een eerlijkheid, dan springen ze onmiddellijk mee. Ja. In je. Ja, ik denk dat ook. Ja, ik ben met Tom, ik heb met Tom Hardy was voor de job. Dat is wel goed, hè? Ja. Ik was maar van één iemand bang, van Tom Hardy, ik heb je toen gebeld. Ja, dat is juist. En de producers die zeggen, je weet toch, he punches directors in the face. Apparently he does. En ik bel hem nu op. En ik had gehoopt dat je zei, ja, dat is niet waar. Maar jij begon heel hard te lachen. Ja, Tom is wel een echte geval apart. Ja, daar heb ik... dat is een cadeau, zoals we dat zeggen. Ja. Ja. Maar dat klikt een heel goed. En dus waar weegt hij dan op zo... Allee, ik kan me inmiddels... Dat is mijn grootste schrik, dat je met iemand dan zit die zodanig veel macht heeft dat hij inderdaad alles naar zijn hand kan zetten. Is dat al zo? Of, ja. Of zeg je dan heel goed in dat omzeilen? Of? Goh, ik denk... Pas op, hè, dat ging eigenlijk eens vrij. Dat is heel goed begonnen. En ik had er een relatief goede relatie mee. In het begin even hebben we een kleine bump in the ride gehad, maar die is our bygones en zand erover. Dat was even een momentje. We hebben dat dan vrij snel kunnen terug goed brengen. En dat was ook wel belangrijk, even te laten voelen. Want dat hangt echt van persoonlijkheden af. En in welke fase van hun leven dat ze zitten, denk ik ook weer. En dat was even... Ja, even aan tonen wie je bent. En dan moet je ook gewoon voor jezelf een lijn trekken en daar geen schrik voor hebben. En hij doet hetzelfde. En dat wordt dan wel gerespecteerd van de 2 kanten. En eens als dat duidelijk was, hebben we terug. En dan is het eigenlijk heel vlot gegaan. En die kan soms wel, bijvoorbeeld, die zegt dan van, I can't say this. Doesn't work. En ik ben over het algemeen, eens als ik als regisseur een acteur cast, dan vertrouw ik die. Ik laat ook dat personage los, it's yours. Ik wil praten over alles wat niet in het script staat, maar wat in het script staat, staat er, je kunt lezen, it's yours. Ik kan al een vraagje stellen wat mij gedacht is, maar ik laat ze dan wel los. En ik denk dat ze dat ook wel graag hebben. En ik denk ook wel dat wij het soort films en dingen maken, en series, waarbij de meeste acteurs zich ook wel dan veel zin in hebben. Er zijn zelden money projects waar ze zeggen van... Close your eyes and think of England. Ik doe het voor het geld. Dat soort projecten zitten wij wel niet. Dus ik voel ook wel dat ze artistieke honger. En ja, en dat respect is er wel hoor. En ook ja, don't bullshit him. Ik heb ook mijn moment gehad waarin ik wist, Tom lachte niet graag als personage. Hij zei, I have one moment, actually two, and I know where. En ik zeg, fair enough. Natuurlijk na een week komt een executive producer die dat ook alleen maar komt zeggen omdat de studio hem belt en de plunder die dan naar de dailies kijken. So when is Tom gonna smile at some point? And we're like, yeah, when?
in mijn planning. In 3 weeks. In die scène, denk ik, dat hem gaat lachen. Ja, of glimlachen, want die ging nooit luid lachen. Hè. Glimlachen. Oh, smile, not like laughing, like make him cute and stuff like that. Because, you know, the female fans, they want to see him, like, you know, they love him laughing, you know. I said, well, I don't know. Yeah. Okay, na een week later, yeah, he didn't smile at all, man. You gotta, like, do something about it. Ik zo, oh, shit, shit, shit. En ik zo op een bepaald moment zeg van, ik ga toch eens proberen in zo één scène. Ik zo, ja, Tom, this is a nice moment, man. Maybe you can show, like, a little bit of, you know, brightness here. Like, it's like, who the fuck told you that I have to smile? Omdat ze waarschijnlijk al via zijn agents ook al zo, hè, van, your client is kind of, and we're not sure if the director, en ze weten dan niet wat dan die machtsverhoudingen zijn. En ik zo van, nah, it's just gossip, man, you know, it's like, en ik kon dan echt, who the fuck, was it LaRocca, I'm gonna punch him in the face. En dan like, oh, dan staat er daar van, shit, jong. Ja, ja. En dan zo, nee, Tom, don't forget, it wasn't LaRocca. It was like, who was it? I said, I don't know, it's just... Echt, en dan zweten. Ja. Ik heb iets omgekeerd meegemaakt. De producent kwam mij zeggen dat Steve zijn agent gevraagd had of dat ik wou vragen of dat hij niet wou vermageren. Want ze durfden het... Hij was wat te dik. Shit, en ze durfden het zelf niet zeggen. Ja, zo gaat dat dan, hè. Ja, ja. Ik heb dat gedaan. Ja, daar... echt? Ja, maar ik kon daar mee leven. Allee, dat was zo, ja. Schitterend. Misschien heb ik zo zijn respect al gekregen. Eigenlijk. Ja, ja. Wel, ja, dat respect dat krijgen, dat is zo één klikmoment. Ja. Ik had dat met Tom ook. We moesten een eindscène draaien. De eindscène van de film. En we vonden het alle twee eigenlijk niet zo goed. En we hadden iets anders geschreven. Samen met Dennis Lehijn. Het was eigenlijk wel plezant op, echt letterlijk op die typische napkins, die papieren. Op een middag, op de doos, een lenzendoos. Lehijn, Tom en ik. Van alles aan het kribbelen. En dan gingen we dat doen. Hadden we dat gevraagd. Ja, dat mocht dan. Maar toen moesten we blijkbaar toch nog die officiële eindscène toch draaien. En ik dacht dat we dat niet moesten doen. En die hebben ze er dan zo poef, op een locatie, 's morgens, eerste scène tussen gevlamd. En ja, Tom die komt uit die trailer gevlogen. We're not gonna shoot this. Dikkels ook in zijn blote, hè? Ja, ja. Ja, die blote heb ik hem niet gezien. In Amerika durft hem dat niet, denk ik. Ja, dat is mijn eerste ervaring mee. Ja, want... Haar! Ja. Hey, Tom. Maar uiteindelijk was dat wel plezant, toch? Nee? Ja, ja, ja. Of, ja, bij mij was het ook zo de eerste scène met Tom Hardy. En ik dacht, fuck, dat marcheer hier langs geen meter. En ik dacht, ik heb zo dikwijls laat ik, ik dacht van, ik weet hoe ik het moet oplossen. En ik kon een Tom. En ik zeg... Ik denk dat je tijdens die scène moet doen alsof je een eend ont veranderen bent. Omdat dat soort van... Ik hou zo, ik spreek dat af, beesten en dingen. Ik vind dat leuk dat ze soms ergens een andere hoek doen. En toen zat hem naar mij te kijken, naar weer een muis stil. En dacht ik van, fuck, hier komt die rechts een hoek. En je komt nu elke moment. Nee, eigenlijk heeft hij het ijs doorbroken. En net om zoiets, fuck, I like this. En dan heb ik eigenlijk met hem leuk kunnen samenwerken. En heeft de fantastische dingen. Wat hem ook doet, is zo rekken, blijven slecht spelen. En je weet dat je niet meer overdraaien. En dan die laatste take, dat alles geven, zo opsparen. Dus, elke acteur heeft zo zijn eigen trucken en zijn eigen dingen. Maar het vertrekt allemaal vanuit een ongelooflijke onzekerheid. Hè. Zo simpel is dat. En zeker met iemand als hem, en waar ik uiteindelijk, ik hoop terug met hem te werken eigenlijk. Allee, niet dat ik een masochist ben, maar toch, hij doet het elke keer opnieuw, weet je, ergens, je ziet dat moment gewoon. Je hebt zo 1, 2, 3 takes, en dan die vierde, en je babbelt een beetje, of je laat hem doen, of dit. En dan in een keer zo, paf, en dan zeg je, wow, magic. Ja. Ja, dat is fantastisch. En dat is echt wel de max. Dus dan zijn ze bereid om dat er al... En nogmaals, ja, je moet soms niet bullshitten. Daar kan veel van die acteurs kunnen er in het algemeen. En die reageren anders op bullshit. Tom reageert op een bepaalde manier op bullshit. Anderen zullen op een... Maar gewoon jezelf blijven, inderdaad, lijkt mij... En gewoon hen respecteren. Hè. Het zijn artiesten. Hè. Als je met de beste kunt en mocht werken, ja, dan moet je ook geloven dat die mannen ook wel en vrouwen wel weten wat ze doen. Dus voor mij voelt dat heel, was echt gelijke hoogte. Ik vraag, allee, ik denk dat dat voor u ook allemaal zo is. Hè. Dat zijn toppers gewoon en dat moet plezant zijn. Goed werken. En ja, het zijn acteurs die hebben soms, ik snap dat ook wel eens, hè, die zitten daar ook heel kwetsbaar iemand anders te wezen. En
die weten ook op dat moment niet of er niet de helft van de ploeg stiekem ze staat uit te lachen of niet. Zo, was die hier om te doen? Die hebben dan ook wel nood aan die eerste blik, dat uw blik naar hun toe als je kut roept. Dat ze voelen van, it's good my friend, you know. En dan zijn die mee, ja. Zo werkt dat eigenlijk. Dus je moet ook ergens begrijpen, acteurs is eigenlijk niet evident. Wacht, ja. we gaan u een microfoon brengen. Maar kunnen ze het allemaal hoor. Hallo, ik ben Lotte en ik heb eigenlijk een vraag. Zijn jullie representatief voor heel het Amerikaans systeem, zo mannelijk wit en... Totally. 40 jaar? Kunnen jullie daar eens over reflecteren, alsjeblieft? Ja. Ja, we zijn helemaal representatief voor het male white. Nee, dat is sorry, dat is even. Het is super in verandering. Hollywood is mega gevoelig. Ik vind het bijna overpolitiek correct. Omdat dat in alles speelt, dus dat is zeker niet. Het is mega in verandering. We merken eens terecht. Maar het is niet dat er... Ik kan een voorbeeld. Dat er, het is echt een verandering, denk ik. En ik vind, we zijn Belgen, dus we zijn sowieso een minderheid. Ja, er is een regel, hè, denk ik, dat er nu 40% van elke televisieproductie absoluut female or diverse moet zijn. En de reden is omdat er... Ze hebben altijd gezegd, ja, we gaan vrouwen meer motiveren om te regisseren en dat er zo lang niks is veranderd. Dat is altijd achter, we pakken gewoon de beste regisseur, no matter what, maar er verandert niks aan het systeem. Dus hebben ze nu gewoon in Hollywood regels dat 40, of het is bijna, ik weet het niet, 40, 50 female or diverse moet zijn. En ik ben er, stond er wel achter. Ja, ik ook. Maar nogmaals, ik was enerzijds een beetje ironisch met mijn repliek. En tot nog niet zo lang geleden denk ik dat dat helaas wel zo is. Ja. Dat het zo'n soort mannenbastion is. Dat klopt. Maar daar wordt wel serieus aan gewerkt. Ik kan misschien even... Ja, dat is dan off the record. Wordt dat opgenomen hier? Ja. Oh shit. Laten we het zo zeggen. Het was een mooi groot project. Wat ik niet had verwacht dat ze mij daar eventueel zouden voor vragen. Het ging echt zo, denk richting blockbuster ding. Het ging uiteindelijk over het feit van ja, we zouden misschien toch graag hebben dat we met een vrouwelijke regisseur gaan werken. Omdat het ook een vrouwelijk hoofdpersonage is. En zij vonden van ja. Wonder Woman. Het was niet Wonder Woman. Nee, maar het was een interessante oefening. En ik was niet heel. En ik wist het op voorhand. Dus van de producers zeiden van ja, we zijn aan het kijken. We willen de beste. Maar aan de andere kant, dat beste is steeds minder dat soort. Met beste tussen aanhalingstekens. Dat wil niet zeggen dat er een soort van. Een soort positieve discriminatie is. Het gaat gewoon over mentaliteitsverandering. En ik denk dat daarmee van eigens die kwaliteit, dat beste, zichzelf, dat wordt dat dan ook. Dan wordt dat ook de beste keuze. En ik sta daarachter en ik vond dat bepaalde mensen van ja, we hebben toch gekozen, zeiden ze van, we gaan voor de vrouwelijke regisseur. We vonden u heel goed, we vinden haar goed. En eigenlijk, we gaan dat goed niet meer laten meespelen. Binnen die context werkt het voor ons het beste. Sommigen gaan zeggen van ja, maar is dat nu niet te politiek correct? We kunnen daar misschien over nadenken, maar ik vind het eigenlijk geen issue meer. Als ik daarover begin, heeft te maken bijvoorbeeld met mijn girl. Dat is daar is een handse discussie over geweest, over het feit dat Victor Cisgender die hoofdrol speelt. Handse polemiek, dat niet kan. En, ik vind dat er daar een soort... En het is op andere vlakken ook, vind ik dat het soms... Het is te... Iedereen zit er te op, want de wereld is echt aan het veranderen. En, het zijn ik weet niet hoeveel grote projecten die door vrouwen, door... Wonder Woman is door een vrouw geregisseerd, een vrouwelijke regisseur. Ja, heel veel films over met zwarte hoofdpersonages, echt over zwarte werelden. Er is wel... Nu, er is veel aan het gebeuren.
we moeten daar ook niet naïef in zijn. Hè. Uiteindelijk gaat het allemaal over welk businessmodel brengt het meeste geld op. En als blijkt dat minderheden geld opbrengen, dan gaan ze zich focussen op... Dan wordt dat een business. Het klinkt cynisch, in zekere zin, maar ik denk dat we dat niet gaan kunnen vermijden. Dat kan positief zijn. Hè. Als het blijkt dat het op die manier niet dat cliché blijft bestaan zoals wij hier nu zitten en dat we binnen 5 jaar dit opnieuw kunnen doen en dat dat een andere samenstelling is, ik denk dat we daar allemaal achter staan, uiteraard. Maar daarvoor dient soms, ja, moet er een beetje een kickstart, moet er een beetje gestampt worden dat dat een keer op gang kan komen. Hè. En dan, ja. Maar het is inderdaad een onderwerp waar ja, hoe zal ik het zeggen, moet over gesproken worden sowieso. En blijven steunen, denk ik. En soms gaat dat lukken en soms gaat dat niet lukken. Soms gaat het zijn van, ja, dat heeft nu niet echt iets opgebracht en soms wel. Maar ik denk wel dat het dat een combinatie is. Ik denk als Hollywood zich erin kan vinden dat het businessmodel helpt om dat soort van ongelijkheden uit de wereld te helpen, dan denk ik dat we dat businessmodel moeten steunen. Misschien is dat de conclusie, misschien. Ja. Maar ik snap het, hè. Soms gaan we te ver. Hè. Allee, er wordt soms een beetje te ver gepusht en gedaan. En, of ja, ik zie dat dan als een beetje collateral, zeker. Iemand. Misschien moet ik nog eens iets uit dat potje halen. Gaan we dat toch één keer doen, hè? Ja. Trek een vraagje. Dank u wel. Jij ook een vraagje. Zeg maar, hoor. Ja. Olivier Materling van Sabam. Ja. Misschien om de link te maken met de vorige vraag. We hebben sinds kort, ik heb sinds kort een vrouwelijke baas. We hebben met Sabam een vrouwelijke CEO. Mijn vraag gaat over gans iets anders. Ik vroeg me eigenlijk af, de interesse voor jullie, de interesse voor de Vlaamse regisseurs vanuit de Verenigde Staten of vanuit het Anglo-Saxisch gebied, is dat onze verdienste? Is dat de verdienste van de Vlaamse sector, de Vlaamse filmsector? Of is er ineens een openheid vanuit de Anglo-Saxische wereld naar Vlaanderen toe? Ik hoor ze altijd babbelen over Europe. En dat is daar aan de andere kant van de zee. Ik heb nog nooit gehoord... Natuurlijk, Scandinavië is iets interessanter. Maar ik heb ze nog nooit... Specifiek tegen mij dan toch. Ik denk dat dat iets heel anders is onder agents en zo, maar ik heb tegen mij nog nooit iets specifiek gehoord over Vlaanderen. Dat is van mijn perspectief. Ik kan volledig missen, maar dat is mijn gevoel. Ja, het is ook... Allee, is de vraag niet van... Is doordat wat wij kunnen doen hebben, dat we opgevallen zijn en wel daar gevraagd zijn? Ja, sorry, ik heb de vraag verkeerd begrepen. Felix, zal verder. Nee, misschien heb ik ze verkeerd begrepen. Maar ja, het idee van de Flemish Wave, de Vlaamse Golf, of bijbrenging zelfs Belgisch, alleen dat we goed bezig zijn, dat is al, dus ik vind, ja, dat is toch al een tijdje echt aan de gang. En op televisie, echt je goesting kunnen doen. En, de laatste 20 jaar wel een rugbaarheid en een erkenning geweest voor Vlaams of Belgisch cinema. Ik denk onze distributie, onze zichtbaarheid wereldwijd heeft wel... Een boom gehad. En denk dat daar onze geloofwaardigheid ook mee is gestegen, denk ik. Maar wat ik soms wel merk, maar dat is, ik maak me dat zelf misschien wijzen, is zeker met Amerikaanse of Engelse genre, ik spreek dan over televisiereeksen, vinden zij het, zijn producenten en schrijvers, het interessant om misschien een buitenlander te engageren om met een soort van verse blik, een eigenwijzere blik naar dat Amerikaans genre te kijken. Is dat een policier, is dat een seriemoordenaar reeks? Om een soort van eigenzinnigheid toe te voegen aan een genre dat voor hen zeer platgelopen is al. En vooral dat is omdat dat toch internationale projecten zijn. Hè? Want zij maken wel een groot onderscheid tussen domestic series die echt voor die Amerikaanse
marktgericht en dan heb je een internationale, steeds meer die prestigereeks. Het is heel sexy om een niet-Amerikaans klinkende naam in een soort van regierige functie te zetten. Ja. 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 Maar het is ook wel het getuigt toch van een openheid en een alleen ook een blik op de wereld en het fijn vinden van echt op zoek te gaan naar nieuw talent. Mm. Dus ja, misschien conclusie, het is een beetje van beide eigenlijk. Ja. Ik zou gewoon even willen aanvullen op jullie antwoord, als het oké is, omdat ik er toevallig met de agent van Jacob en Tim over, daarover al heb gesproken. En dat zij zeiden van ja, vooral voor de Engelse markt dan, dat zij heel veel heel degelijke regisseurs hebben in Engeland, die kunnen maken wat dat ze maken, maar dat ze echt op zoek zijn naar dat exotische en naar mensen met een smoel, dus een beetje. Ik denk dat Jacob of Felix, was dit al een beetje antwoord? Ja, Felix. Dus dat echt dat is, dat ze naar op zoek zijn en dat dan ook helpt, bijvoorbeeld, dat jullie die weg al hebben geopend, dat ze heel tevreden zijn van wat dat een paar mensen al hebben gebracht. En dat ze dan gaan kijken, oh, in Belgium, we had those directors. En dan gaan kijken wie is er daar nog die weer iets anders kan brengen. Maar dus dat ze vooral geen interesse hebben in onze regisseurs om te brengen wat dat zij al kunnen, maar dat ze eindelijk gaan zoeken verder dan een goede regisseur. Dus echt iemand voor zijn eigenheid gaan kiezen. Dat wou ik gewoon even gaan toevoegen. Dank je wel. Ik ben ondertussen wel. Hoi, misschien een beetje een naïeve vraag, maar in hoeverre is het eigenlijk echt een streven om in de States te gaan werken? Want het klinkt wel alsof jullie creatieve vrijheid en jullie vrijheid om dingen, om eigen ideeën te pitchen, wel best wordt ingeperkt. En dan heb ik nog een beetje de cliché vraag van, wij zijn hier met een rijtje studenten en heeft u nog advies voor jonge filmmakers? Ik wil wel beginnen met advies anders. Nee, omdat ik had het ervoor eergisteren nog over, denk ik. Ik zeg altijd, you gotta love your problems. En dan zit je wel goed, denk ik. Dat is zo met een, dat is, hè, denk je niet? Ergens? Because je hebt daar zoveel, dus je zit er constant, je hebt wel een creatieve opbouw, maar elke creatieve, positieve keuze genereert een aantal problemen. En die moet je oplossen. Om te zorgen dat die keuze of dat verlangen om of dat te bereiken, dat je dat ook krijgt. En ja, voilà. Dat zijn your problems and you gotta love them in a way. Want anders houdt het misschien niet vol. Dus you gotta love them. Ja. En wat was die eerste vraag nu weer? Waarom? Waarom in de States? Toch? Wat is de aantrekkingskracht? Ik denk, bij mij is dat gewoon spontaan gekomen. Ik denk, ik heb in België op televisie vlak heel leuke dingen kunnen doen. En daar is een beetje een toevalligheid geweest dat die BBC-reeksen zijn gekomen en nu de Alienisteries. Maar dat is nooit een noodzaak geweest. Dat is spontaan, organisch gekomen. Ik wil ook wel graag nog eens hier iets doen. Dus, Nee, dat is nooit voor mij een ambitie geweest. Dat is... En ik denk op uw eerste vraag te antwoorden, ik denk, en dat is hetgeen wat ik helemaal in het begin zei, ze zullen altijd naar u komen, en ik spreek voor televisie toch, misschien ook voor film, ze zullen altijd naar u komen op basis van wat je ervoor hebt gedaan. Dus hoe meer dat je altijd in elk project uzelf kunt zijn, of je eigen creativiteit erin kunt insteken, zal dat ook wel in die richting een verder vervolg hebben. Maar dan denk ik ook wel natuurlijk dat niet iedereen die zichzelf is, zal het soort films maken die misschien die aandacht zal opwekken daar. Je moet ook niet vergeten, ook Amerika heeft een cultuur van wat wij dan de arthouse noemen of the independent. Dus ze gaan niet zozeer, en dan zou ik dat zelfs ook afraden ergens, om een soort echt zo independent te gaan. Het blijft dan hier, want je gaat niet meer budget hebben. Want ze maken daar ook films voor $1,5 miljoen. Hè. En dat zijn vaak dan jonge Amerikanen die,
ja, die zelf met hun eigen ploegje, met hun vrienden, hun eigen scenario maken en wat geld optrommelen daar. Of een beetje missen als. Of, want ja, subsidies steeds minder daar natuurlijk. Dus als het dat is, moet je niet naar daar gaan. Dan blijf je best hier, in je eigen taal. Wees trouw aan jezelf. Doe met wat vertelde verhalen over de dingen die je kent enzovoort. Hè. En als dat dan werkt en je bent trouw aan je eigen stijl en aan je eigen stem vooral. Als dat dan iets is wat hen aanspreekt, dan zullen ze komen vinden. Als het goed is en het spreekt hen aan, dan komen ze halen. Dus echt puur op zeggen van oh, mijn absolute droom is om in Amerika te gaan draaien, dan moet je denken in termen misschien van is dat ja, wil je dan absoluut de arthouse gaan doen of wil je naar Marvel gaan doen? En ik denk dat soort van ambities, ik denk dat je gewoon voor jezelf moet zorgen van ik wil altijd het allerbeste kunnen maken voor mezelf. En dan volgt dat op zich wel. Dat is een opeenvolging van dingen. En dat het echt vooropstellen van dat soort doel gaat u misschien toch wel een beetje beperken in hetgeen wat je vandaag gaat kunnen. Dus het is een beetje een evenwicht als ik voor mezelf, als ze zeggen van ja, was het absoluut al een droom in Amerika, niet als doel. Maar ik dacht er soms wel aan. Omdat ik dacht, ja, als ik het allerbeste ben van wat ik doe en de invloedssferen zijn Amerikaans. Ik ben zo opgegroeid met Amerikaanse films. Ja, dat ik daar, ja, dat die cultuur voor mij ook wel iets heel aanlokkelijks heeft. En ik, ja, ergens wel. Maar ik heb nooit een film gemaakt met als doel om daar te geraken. Ik stond daar echt niet bij stil. Ik dacht echt niet van, nee, no way. Maar dat het dan nu, dat wij, ja, de laatste 10 jaar, denk ik, of de laatste 5, 6, 7 jaar eerder, dat we daar zo stilletjes aan zijn beginnen opvallen, heeft denk ik te maken met misschien ook een groot soort zelfvertrouwen dat wij creatief hebben gevonden. Dat wij misschien spontaan eigenlijk gewoon aan ons eigen hebben gedacht. Van voort, we gaan niet denken in wat... En gewoon er ook voor... Met misschien ja, die cultuur van die voor mij dan weer, die Amerikaanse cinema, die invloedssferen. En die zijn herkend geweest. Herkend. En dan erkend. En dat heeft dan als gevolg gebracht. En dan zei ik daar uiteraard niet nee tegen. Dan kwam het, ja, dan was dat voor mij wel fantastisch om te doen. En dan zou je kunnen zeggen van ja, is dat een droom die uitkomt? Ah, ik kan het zo niet noemen. Maar het is wel een gedroomd scenario. Of zoiets. Ja. We gaan geen steken aan doen. Ah ja, we krijgen hier signalen dat we mogen ophouden. Ik had nogthans al een vraagje eruit gehaald. Ja, willen jullie nog iets kwijt aan ons publiek? Ik ben oké, denk ik. Ja. We gaan iets drinken, zeker? Ja. Ja, is het goed geweest? Dank u wel. Ah, wacht, toch nog één laatste die nog... Ja. Nee, want anders komt die Sabine iets vragen. Dan moeten we dat allemaal apart uitvoeren. Ja. Sorry. Afsluitend, wat maakt het vooral waard voor jullie? Wat halen jullie er het meeste uit voor jullie zelf? Wat ik stiekem kieken vind, maar echt stiekem kieken vind, is gewoon dat uw doelpubliek of dat uw publiek gigantisch groot wordt. Als je een Engelstalige reeks voor Netflix maakt, onmiddellijk ziet de wereld hem. En is dat goed, is dat slecht, dat is iets anders, maar uw doelpubliek of uw publiek is gigantisch groot. En dat vind ik persoonlijk heel fijn. Chic, ja. Ja. Voor mij was het een heel... Ja, ik heb veel stappen moeten zetten. Ik heb er veel bij gezweet. Mijn heeft mezelf ook dat vaak afgevraagd. Is het allemaal de moeite waard? Maar ja, ik vond dat project heel schoon. Dat was daar. Met die acteurs werken was fantastisch. En ja, de wereld gaat hem zien. Dat is absoluut ook een fijn idee. Klopt. Ik weet het niet. Ja. Maar tot nu toe voelde het wel dat het de moeite waard was. Ja. Wat exact? Maar het voelt goed. Ja. All right, let's... Dank u wel. Dank u wel. Dank u.